time. And I just want to get right next to you and let my world... Het is vrede, Jonne. 19 januari 2018. De zaal hier in de West-Rijn zit bom, maar dan ik bommetje vol. De prijzen staan op riegen, de bokaal ben klaar. 8 categorieën waarvan de winnaars van de Jonne bekendmaken worden. De stem bent teld, de nomineerden zitten in de zaal. Wat u betreft, kennen we los. Dit is de sport- en ondernemersverkiezing van 2000. Live vanuit partycentrum All Dutch in de Westreen kijkt u naar de uitreiking van de RTV NOF Sport- en Ondernemersverkiezing 2017. De stembussen zijn gesloten. De inwoners van Noordoost-Friesland hebben massaal gestemd. Ook de vakjury heeft haar punten verdeeld. Het is tijd om de winnaars bekend te maken. Live vanuit partycentrum All Dutch in de Westreen kijkt u naar de uitreiking van de RTV NOF Sport- en Ondernemersverkiezing 2017. De stembussen zijn gesloten. De inwoners van Noordoost-Friesland hebben massaal gestemd. Ook de vakjury heeft haar punten verdeeld. Het is tijd om de winnaars bekend te maken. Dames en heren, welkom bij de RTV NOF Sport- en Ondernemersverkiezing. Geeft u een groot applaus aan deze boksers. Dames en heren, het is tijd voor het hoofdprogramma van vanavond. De RTV NOF Sport- en Ondernemersverkiezing. Maakt u zich alstublieft klaar. Genomineerden. Publiek. Noordoost-Friesland. Samen maken we er een legendarische, onvergetelijke, historische avond van. Gemeenten, 2 omroepen, 10 juryleden, 21 genomineerden, 8 winnaars en bijna 30 RTV NOF vrijwilligers. Publiek, bent u er klaar voor? Noordoost-Friesland. Ik zeg, bent u er klaar voor? Voor de honderden hier in de zaal en al die kijkers wereldwijd. Gaat u er maar eens lekker voor zitten. Let's get ready to rumble! Hier
hier zijn uw presentatoren voor vanavond. Bouke Koning en Herman Douwe van der Heijden. Goeie heren en van harte welkom live vanuit Zalencentrum, de Old Dutch uit de Westereng. En maak nog één keer een heel groot applaus voor Jere uit de Westereng. De boxers van Bokskwallen, de Waardhoek. Ja, het is dus echt Safier. Eindelijk is het Safier. Na maanden voorbereiding, weken van stemmen, dagen van stemmen tellen en laatste uren aantellen en alles op een regie zetten. Jong meidje we bekend, water mij die awards naar Hoester gonnen. We hebben weer 8 categorieën en wat binnen weer beauty zat we sjoggen naar de genomineerden. Van de jonge meidje we bekend, waard de award mijnen voor de beste starter dat we toen de onderneming hadden. De beste starter van het jaar, de beste ondernemer van het jaar en ook de beste onderneming van het jaar. En vanzelf hebben we hier natuurlijk ook een hele prutte sporttalenten in Noord-East-Friesland. Maar ook sport en sportsters. De sportploeg van het jaar heb ik een nominatie voor en heb ik een award voor. En viert natuurlijk ook net heel wichtig, Bouke. De aanmoedigingsprijs voor de G-sport, echt heel belangrijk. En, dat is misschien wel een verrassing, vorig jaar de nieuwe categorie, de cultuurprijs. Ook dit jaar wordt er weer uitreiken aan iemand die nog van niks weet, maar hier wel aanwezig is in de zaal. In de zaal, Ja. inderdaad, ja. En inderdaad, sport- en ondernemersprijs. 23.000 stemmen ben er uitgebracht op de nomineren hier in Noord-East-Friesland. Meestal kon stemmen door middel van de stemfolder die ze in de briefbus kregen vanuit het RTV North Magazine. En maar liefst 23.000, dat is een nieuw record, heb ik Ja, begrepen. maar nog nooit zo volle hoor. Een nieuw record, die kon je stemmen in Noord-East-Friesland. Maar ik heb me nog een kaartje pakken. Ik heb net zo hebt, heel verstandig, heel fout. Natuurlijk hier een jury die alle nominaties heel kritisch beschouwen had en daar ik zijn oordeel op veld had. En dan hien we dat onderverdeeld in 2 soorten. Hier een sportjury en een ondernemersjury. En in de sportjury zitten Jan Dolstra, Sjouke Bakker, Christian Plonius, Jouke Spoelstra en Lammert Brouwer. Maar we hebben natuurlijk ook nog categorieën in de ondernemersjury. En ook daarvoor hebben we een paar mensen gevonden die echt hun luchtskinder laten houden over deze bedrijven. In de jury dit hier Sietse Helma, Melle Dotinga, Frans van Wieren, Esther Hanemeijer en Herman de Hoop. Zij mochten ook mij beslissen wat de bokaal mijn hoester neemt. Maar ook dus de publiekstem tellen mij voor 50%. Wat ik ook nog zie hem zeggen wil, dat ergens van de jongen weet ik nog een quiz van gonnen. Daar ken je al mij dan. Wij als lokale omroep toch de lot maat heeglezen. Wij meidje een quiz. En altijd een beetje mij zit, en dat komt helemaal goed. Mij, jou, ik, mij dan thuis van de jongen en ik hier in de zaal. Dus hou de smartphone bij de hand, aan verder op in het programma. Vertel ik hoe dat gaat. En dan zullen we zien wat Jim thuis van wat is Friesland weten. Goed, wij gaan nog praten, dacht ik. Het is tijd om te beginnen met de allereerste categorie. En dat is het sporttalent van het jaar. Waar voel op Oranje hier? Waar zeggen de wat is Friesland als het nieuwe talent? Er zijn 3 genomineerden uitkwamen, 3 hele fanatieke mensen. Het is de eerste categorie. Dit zijn de genomineerden. Elsa Riepstra. Elsa Riepstra uit Oensjerk presteerde uitstekend in 2017. Sinds haar 9e doet ze aan survival en sinds kort aan obstacle running. Het talent werd Nederlands kampioen. Eerste tijdens het Europees kampioenschap obstacle running in Biddinghuizen. In Canada schreef het 16-jarige talent zelfs het wereldkampioenschap op haar naam. In 2018 gaat ze proberen haar Europese en wereldtitel te verdedigen. Leonie Bentveld. In 2017 was de 13-jarige Leonie Bentveld uit Burgum in topvorm. In Appelscha werd ze Nederlands kampioen veldrijden bij de jeugd en in Amersfoort behaalde ze een 2e plaats bij het NK jeugdwielrennen op de weg. De talentvolle Bentveld fietst alweer 5 jaar bij Otto Ebbens. Ze begon op de weg, maar tijdens wintertrainingen lonkte het veldrijden. Leonie, haar ambitie voor 2018 is het prolongeren van de Nederlandse titel. Jesse Zwart. De 16-jarige Jesse Zwart komt uit voor karatevereniging Iryoku en behaalde in 2017 de Friese titel op het onderdeel gevecht op de mat. Zwart is lid van de Nederlandse selectie en won overtuigend op het Open NK en schreef in België de Beker der Kempen op zijn naam. Een toernooi met ruim 300 deelnemers. Op het EK tot 22 jaar stootte Zwart door tot de kwartfinale. Hoofddoel voor 2018 is de finale van het Europees kampioenschap.
Hey, maar Jere, inderdaad, wat een applaus voor de eerste categorie die hier op het podium zit. En de eerste categorie is altijd een beetje de spannendste categorie. Althans, dat vind ik zelf wel. Ik even van mezelf praten, maar je moet altijd iemand als eerste wijzen. Hey, naast me is dit Elsa. Elsa, hoi. Mooi dat je jong bent en nomineert best voor zelf. Nou best 16 hier en dan kies je voor Survivor Run. Waarom eigenlijk? Het is een hartstikke mooie sport en het is een van de zwaarste sporten, de zwaarste duursporten die er binnen. En dus het dacht van, ik ga net hinderrijden of ik ga net iets maar gymnastiek doen. Ik wil graag Survivor Run doen. Ja, het is volle stoerder, volle leuker, vind ik. Nou, inderdaad, we zullen voor die show op internet en er is zeker een stoere meid daarin. We konden ik jaren en ik in het filmpje dacht eigenlijk al wereldkampioen best 16 hier. Wat zit er dan nog van volgend hier te wachten, voor dit hier te wachten? Nou, ik wil natuurlijk bij de volwassenen ik zo heeg mogelijk eindigen letten. Dus als ik 18 ben, wil ik graag wegmeid van. En dan wil ik proberen ik zo heeg mogelijk te komen. Dus dat we de doelstellingen staan, 18 best en ik weer wereldkampioen worden bij de volwassenen. En laatste vraag, is dat gebroekelijk dat het heel vaak in het boerenland is? Want moest nou helemaal naar Canada. Ja, dat wie toevallig. Dit hier is het in Engeland, weet ik. En nou ja, daar wil ik natuurlijk echt niet aan. Dat begreep ik. Nou, dat geeft je zeker 50 geluk. Ik ren even voor ik ging naar Leonita. Veldrijden, ik heb een hele hoge tak voor sport. Waarom als we veldrijden kiezen en net voor wielrennen, dan ben ik dan wel even nieuwsgierig naar. Nou, veldrijden, dat vind ik wat leuker. Het is wat oors, want op het diek dan is het een beetje hetzelfde. Is dat in de modder dan misschien net? Ja, domme vraag misschien. Maar... Nou, dan was bijvoorbeeld een trap oprennen of een balkje springen. Dus dat is wat leuker, vind ik. Dat maakt het inderdaad moeilijk. Hè? Hoe die trapjes, hoe die hindernissen heen springen, door de modder heen, klauteren en krabben. En, nou, dat is op zich hartstikke goed. Hey, op deze leeftijd kan ik me voorstellen, als ik nog een groot voorbeeld had, een groot idool had. Ik bedoel, ik ben een hele grote veldrijders vanzelf. Als ik in die echt zei van daar zoek wel een beetje iets van op, zo goed word ik weer als diegene. Ja, Marianne Vos wel, maar nou ja, dat wordt nou wat minder. En wie de man wil Mathieu van der Poel. Ja, daar kennen we natuurlijk net omheen, hè, Mathieu van der Poel. Dit hier wordt een geweldig aan natuurlijk in het veldrijden. Ja. Helemaal prima, heel veel succes. Dan ren ik nou even verder naar Jesse Zwart. Jesse, was ik hier mooi naam, weet je dat? Ik heb je broek mooi om. En dan, oké, dan kan ik die mooi in vregen, want binnen een minuut een finale willen. Wat is de truc? Zoals het misschien ik voor dan kennen met die broer of gaat het aan de mal? We hadden boksringen oproemen, maar we doen gewoon een poging. Gewoon hut slaan. Nou, meisken, nee, zullen we dat maar net doen? Ik denk net dat dat verstandig is, inderdaad. Hey, het doel vandaag is om in de EK-finale van 2018 te komen. Wat was er vandaan? Hoe was dat bereiken? Ja, heel veel trainen. En volle meer uren ik pakken maar trainen. Dus volle vaker. Dat is wel de truc in die tak van sport, prullen oren van trainen? Ja, volle techniek en allemaal combinaties. Allemaal trainen. Het is altijd trainen. Trainen. Dat is vaak zo bij sporten vanzelf. Trainen. Hij heeft een broer, kijk, mooie naam. Helpt jou juist erbij? Daar ben ik wel even nieuwsgierig naar. Mooi trainen. Gewoon maar mooi trainen. Ja, dat zoek ik. Ik denk, misschien ben ik wel maar de tas op paar. Of ja, je weet het net vanzelf. Hè? Maar dus hetzelfde als Jesse dus. Ja. En dat vind je hartstikke leuk? Jawel. En was ik zo goed als die broer? Nee, hoeft net voor mij. Dat doet net voor mij. Heel bescheiden inderdaad. Nou, ik let de heren en dames hier net langer in spanning. Want dan wordt het tijd voor de uitrekking. En dat is dan het spannendste moment. Dan komen we erbij. Waar gaat er naar hoe is mij de award? En dan wil ik de beide broers even vragen om even een stukje naar links te gaan. Want je krijgt een beetje voor de tafel. Ja, rechts voor inderdaad. Ja, dat is een spiegelbeeld, dat is televisie. En dan mag je nog wennen. Daar is die ze. 8 awards die van Jonne eruit maten en de eerste gaan we nooit van. Deze categorie die wordt sponsoren door de onderneming van het jaar 2015. Die won vorig jaar en daarvoor is hier, en jou een groot applaus, René de Heij. Dag René, welkom. We gaan even een stukje naar voren. Ja, voor hem denk ik een spannend moment. Ja, tuurlijk. Dit is altijd spannend. Dat doe je niet elke dag, hè? Nee. Hey, jullie hebben een beetje ervaring als bedrijf. Want 2 jaar geleden gingen jullie hier met de award er vandoor. Niet te vergeten, vorig jaar april, Friese onderneming van het jaar. Waar ligt jullie grens? Nou, die hebben we nog niet in het zicht. Ik denk dat we de komende jaren nog heel fors door kunnen groeien. En dan is de link natuurlijk naar de categorie talent ook voor ons heel snel gemaakt. Uiteindelijk als je zo groeit, dan heb je ambitieuze mensen nodig. Mensen die de lat steeds een beetje willen verleggen met ons. En we merken dat we heel veel van die mensen hier in de regio hebben. Dus nee, nog lang geen grens in zicht. En jullie worden zo langzamerhand ook een van de boegbeelden van duurzaamheid, als ik het mag geloven. Want wat voor dakbedekking hebben jullie? Ja, inmiddels bijna 4000 zonnepanelen.
Dus dat is met die wind van de afgelopen week, moet je dan vooral ook zorgen dat alles heel erg veilig is. Maar dat is een mooie stap. Helemaal goed. Zullen we het maar gaan doen? Laten we doen. Helemaal goed. We gaan een winnaar bekend meidje. En dat doen we net zoals de orde hier mijn gouden envelop. Maar als jij hier naast dit scherm bij mij wilt gaan staan, dan doen we dat met een druk op dit scherm. Ik druk hem nou in. En dat betekent dat wij er aan binnen. En ik wil jou vragen, René, om je hand erop te leggen, hem te laten scannen. En dan gaan we zien wie de winnaar is. Even kijken. Volgens mij gaat hij bijna. Ja, hou hem erop. Hou hem erop. Hij is goed. Komt-ie. Wie is de winnaar van het Sporttalent 2017? Elsa, Leonie of Jesse? De winnaar is Elsa Riepstra! Kom! Gefeliciteerd! Dank u wel. Helemaal goed. We pakken de award. Pak hem er maar bij. Ja, we moeten even zien. Hij staat hier helemaal vooraan. En dan jou ik... het wordt. Elsa, van harte gefeliciteerd. We spraken net al altijd, dit is niet waar je het als sporter voor doet. Als moment en in spanning. Maar je hebt zo verschrikkelijk veel gepresteerd de afgelopen jaar. En ik weet dat één ding is me bijgebleven wat ik over je heb gelezen. En dat is dat je Europees kampioen werd. En dat je vervolgens op dat moment dacht, ik wil nu naar het wereldkampioenschap. Je hebt geen moment gehad dat je echt direct dacht, genieten. Nee, je was alweer bezig met je volgende doel. En dat is in groei en dat is met ambitie vaak ook het moeilijke. Probeer van deze prijs ontzettend te genieten, want je hebt hartstikke verdiend. En laat het een stimulans zijn. Alsjeblieft. Elsa Riepstra, de sporttalent van het jaar 2017. En toen kreeg ze nu natuurlijk nog een heel mooi bos bloem van Melinde en een oorkonde. Jou om alsjeblieft een mooi plakje. Ja, en dan wil ik natuurlijk heel graag weten, wat vind je ervan? Geweldig natuurlijk, ja. Altijd zo'n standaard vraag, is het verwachten? Ik weet het net. Dat is altijd lastig. Het is hartstikke spannend. Dit is iets wat naai is. Dat is het wat eerst. Dus ik kon er niks van verwachten. Helemaal goed. Nou, ik hoop dat het echt een leuk plakje juist. Zet het even op een foto, want we vinden het altijd leuk om te zien waar het Del is. En wij wensen je hele volle succes dit jaar en in de rest van die carrière. Dank u wel. Een heel groot applaus. Elsa, dames en heren. En daarmee is de eerste award van dit jaar uitgereikt voor het Sporttalent. En jij het applaus nog op achtergrond voor Elsa Riepstra, die al prachtige prestaties die in had. En dan deze al nominatie, maar mij zeggen deze award echt nog in haar prijzenkost door een ken. Vanzelf heb ik altijd even een peteken met je nu de jury. Dat zo deze keer Jouke Spoelstra werd. Maar Jouke is helaas net lijfelijk aanwezig. Maar gelukkig troffen we hem op het laatste juryberaad. En daarin we toch nog even voor de camera een peteken mooi. Hoe sportief ben je zelf eigenlijk? Ja, Tronk is wel vrij sportief. Dus een beetje hutrennen, maar ik voetbal is zowel in de zaal als ik op het veld. Op dit moment wordt geblesseerd, Annelies. Dus het is helaas net helemaal je van het. Maar probeer je zo snel mogelijk weer om te komen en dan ben we er weer. Ja, en hoe belangrijk is het nou eigenlijk om sportief bezig te worden? Nou, ik vind het zelf heel belangrijk. En net alleen nog wat vaak met zijn sport belangrijk voor de gezondheid. Maar ik vind ik in het dorp, in Noord-Oost-Friesland, maar ook in de gemeente Karspelen, dat het een sociale binding had. Dus een protomeester komen naar biel qua vrijwilligers. Ik ouder, maar ik jongeren en iedereen moet wel qua daar. Dus ik vind het heel belangrijk, de sport. Ja, wat dacht de gemeente of de lokale oerheid nou om dat te stimuleren? Nou, in het algemeen stimuleren oerheid en sport natuurlijk altijd. Hè. Gezondheid hartstikke mooi. En wie op mij aan de gang ben, is ik de sportvoorziening op een goed peil te houden. Dus waar ik dat er goede velden lezen, dat de sporthallen niet waar er binnen. Maar ik op het moment, nou, we hebben een prachtig goede korfbalploeg in de gemeente. Speelt op hoog niveau. Jou te gaan, we spelen op hoog niveau. Een scoutklok nodig. Ja, we zoeken topsportfaciliteiten. Dan willen we deze gemeente graag in meedoen en dat ik stimuleren. Ja, en hoe leidt het er nou van met die sportvelden? Leidt het er goed bij? Ja, het Koninkrijk leidt er hartstikke best bij op dit moment. Dat mooi strak. En voor de rest leidt het er mooi bij. In Karspelen en ik hartstikke mooi aan de gang. Als de vereniging zegt wie wil het onderhoud zelf doen hebben van de sportvelden, dan ken dat. Kreeg ik budget vanuit de gemeente. Maar binnen de vereniging die zegt, nou wie wil het toch net doen, want ik ben Leeds. En het gaan vrijwilligers, dan doen we dat als gemeente.
Maar overal leidt er op dit moment heel mooi bij. Wat vind je nou eigenlijk van deze initiatief in die sport- en ondernemingsverkiezing? Ja, ik vind het een heel leuk initiatief. En vooral, ik zit in de jury, ik discussieert en die. Maar wat ik leuk vind is dat het er ook eens komt de topsport heel vaak in beeld. En ook zoals ik dat de regionale sporters in beeld komen. Die soms iets minder platform krijgen, maar nog wel een heel groot platform krijgen. Dus dat prachtig initiatief en vooral terug in. En hoe wil je dat nou om in de jury te zetten? Ja, altijd lastig hè. Dat is altijd wikken, wegen, discussiëren, neem het maar op. Dus iedereen zei ik altijd, ja eigenlijk komt het half jaar ik ben maar uiteindelijk toch een terugslag jong. En ik vind het heel leuk om andere sporters op deze manier kennen te leren. Jouke Spoelstra wie dat, de juryvoorzitter of hier uit de jury in ieder geval. Dan wordt het tijd voor de volgende categorie. De Van Wieren en Vellinga starter van het jaar. En dit ben een nomineren. De Molkerij uit Damwoord. Sinds 2016 verbindt de Molkerij in Damwoord geselecteerde boeren, telers, verwerkers en aanbieders op basis van hun producten. Door elkaars passie, kennis en ambities te bundelen tot een mini-keten creëert het bedrijf waardevolle eindproducten. Naast de boerderijwinkel op de Dokkumer Stadsboerderij is de Molkerij binnen een jaar uitgegroeid tot een platform met gerenommeerde partners en verkooppunten in Noord-Nederland. De uitdaging is om de verschillende sectoren maximaal samen te laten werken aan gewaardeerde en gezonde eindproducten. Buitengewoon mooi uit Kolm. Tineke Kuipers van Zwieten opende in maart 2016 haar eigen lifestyle winkel. Buitengewoon mooi. In de winkel worden streekproducten uit Noordoost-Friesland verkocht en kledingmerken die duurzaamheid waarborgen. Ook helpt men met woninginrichting en kleur- en interieuradvies. Voor mensen met een handicap zijn er koopavonden op afspraak. Bedrijven helpen buitengewoon mooi met kantoorbeplanting. Voor scholen worden kleurplannen gemaakt. De winkel barst na 1,5 jaar al uit haar voegen en dus zijn er uitbreidingsplannen. Toch wil Tineke de charme van de winkel koesteren. De pannenkoektrein uit Marm. Het station van Marm-Westernijkerk ligt aan de voormalige spoorlijn Leeuwarden-Dokkum. Ook wel bekend als het Dokkumer Lokaaltje. Na een verbouwperiode van 3 jaar opende de Marmer IJzeren Spoorwegmaatschappij eind 2015 het gerestaureerde stationsgebouw. Eigenaar Klaas Smit verzamelde allerlei objecten en kocht een stoomtrein uit begin 1900. In het gebouw zit een klein museum, keuken en een kaartjesloket. In de trein kunnen de bezoekers pannenkoeken eten. Wie het oude station in Marm binnenstapt, waant zich in de jaren 30 van de vorige eeuw. Ja, en sinds het dan maar waar maakt er mij die award naar Hoestegin waar is volgens het publiek thuis en de vakjury de beste starter van het Aron de Ier. Tineke, buitengewoon mooi. Wat een mooie naam. Mooi hè? Ja. Hoe is daar ook aan? Nou, hoe neem je een winkel waar eigenlijk van alles te krijgen is? En dat weer lastig. Dus vandaar, ja, eigenlijk alles wat we verkeerd is buitengewoon mooi. Oh, nou, dat is een mooie link. Ja. Wat is er voordat deze winkel staat, Hast? Ik ben bloemist van beroep en ik ben interieurstyliste. Maar daar is nog gewoon zakelijk dus terugzetten dan. Ja, dit wil ik eigenlijk als jong famke wil ik dit eigenlijk al. Maar ik ga gewoon even wachten. Heel lang geduld hoor. Dat is net mijn sterkste punt trouwens. Maar op het juiste moment. Dan tarten wij dit nou wel heel erg dus. Even wacht je nog. Ja, precies. Helemaal goed. En waar is een mengel moest je ervan maken? Het is net in een koers, dus in een genre product. Waarom doe je dat? Nou, ik wil eigenlijk beginnen in ons eigen dorp, waar ik zelf ben opgegroeid. Omdat ik daar de mensen ken en de bedrijven. En ik miste van alles in Kolm en dat heb ik alle jaar in mijn winkel propt. En het is een succes. Ja, helemaal goed. Ik wens je een heel volle succes aan Mathieu. Dankjewel. Helemaal goed. Tineke van buiten gewoon mooi. Ja, absoluut. Dan gaan we naar Boukje en Hesseljan, naar de Molkerij. Ja, ik iets wat wij volgens mij net helemaal naar achteren kroepen. Zo spannend is net. Dit bestiert nog net echt zeker, dat concept wat je hem nou doet. Nee, het is nee en het is ontstaan uit een stukje passie voor uw eigen producten en uw bedrijf. En
Maar onze partners hebben er, een stuk als 10 partners hebben dit groen-wijs stamt eigenlijk. En het gaat hartstikke mooi. Denk je hem dat je hem echt een behoefte invullen met je onderneming? Ja, wij jaren van onze klanten jaren wij een heel soort van wat een goed initiatief. En wij zijn heel blij met de producten die hem aanbieden, zeg maar. Dus ja. En hoe krijg je nou die partners dan bij elkaar dezelfde kant op? Want die mag natuurlijk echt mij dan willen. Hoe krijg je dat voor elkaar? Nou, bepaalde partners gaan wij zelf benaderen, omdat wij het gewoon echt hele mooie ondernemingen vinden en die echt een beetje dezelfde gedachten hebben, zeg maar. Maar er zijn echt partners van ons die ons benaderen, die zelf zien hebben van, nou, dat is een bedrijf wat goed bij ons past en laten we eens in gesprek gaan. Tevreden hoe het de R&D van je gang is? Ja, zeker. Een hichtepunt? Nou, dat denk ik wel dat de nominatie, dat we hier van nomineerd zijn. Oh, dat is heel mooi. Daar ben we heel blij. Maar dat is fijn op die end. Ik wens je met een hele product succes. Gewoon lekker naar Stineke staan. Dan ren ik nog even naar Klaas. Wat had je een fantastische outfit, Klaas. Dankjewel. Dat is toch allemaal mooi. Daar mij nog wel een applaus voor, want ik vind dit echt fantastisch. Ik lees in een van de interviews, want we hebben hem aardig belaagd met al die gesprekken en interviews en zo, dat het voor jou nog een droom was, zo wat Holbert onzeder is, dat wij dan die lijn terugloeken. Absoluut. Hoe is dat voor die? Gewoon die kant op rijden. De rails ligt bijna klaar, dus het is 12, 13 kilometer naar Holwert. Het zou heel mooi zijn als we daar nog kunnen rijden. Want Holwert aan Zee is gewoon een super initiatief. En daar plukken we allemaal onze vruchten van. Nou, we hebben de trein en we komen er wel. Die is klaar om te rijden? Die is klaar om te rijden. Nou, er loopt nog bijna, dat zijn ze aan het restaureren, maar hij komt onder stoom. En de slaaptrein is een nee-initiatief. Hebben we al zulks in Nederland? Nee, dat bestaat niet. Er is ook geen pannenkoektrein, ook op de hele wereld niet. Er is er maar één en die staat in Friesland en dat is Marm. En daar maakt dan zo'n slaaptrein aan nog bij? Ja, die komt erbij. Dat duurt eventjes, want je moet natuurlijk, je hebt natuurlijk niet gelijk een hele knip vol met geld om alles maar te gaan bouwen. Maar we zouden in eerste instantie zelfs een slaaptrein eerst maken, en nadat het station gerestaureerd was. Maar we dachten, ja, dat duurt zo lang, laten we een pannenkoektrein beginnen. Ja, en dat zit elke avond vol en dat hadden we nooit verwacht. Wat is de mooiste reactie die je tot nota kregen haast van een van die gasten die bij mij te eten best had? Ja, de mooiste reactie. Het is, elke gast heeft... Er is iets heel bijzonders met de pannenkoektrein aan de hand. Wisten wij ook niet van tevoren. Maar als mensen die komen de deur in, die staan 1 meter binnen en dan staan ze helemaal te kijken zelf van, wat is dit in vrede? Flabbergasted. Flabbergasted, zeggen de Engelsen. En zo was er ook een mevrouw en die zei, er zijn veel mensen die vragen, ja, maar waarom hier in Marm? En toen was er ook een Engelse mevrouw en die zei, if you build it, they will come. Met andere woorden, als je zoiets moois maakt, dan komen de mensen vanzelf. Ja. En ja, dat geluk hebben we. Eén gewetensvraag en heel kort antwoord. Morgen belt Pier Eringa. Weet je wie Pier Eringa is? Die belt je op? Nee, maar als hij me belt, dan weet ik het snel genoeg. Pier Eringa is de directeur van ProRail en is verantwoordelijk voor het spoornetwerk in Nederland. En die zegt, we gaan het doorcommunicatie weer nieuw leven inbrengen. Ja. Dus je moet aan de kant. Nou, toevallig zit een collega van Pier hier bij mij hier achter in de zaal. En die gaat het absoluut regelen dat wij gewoon in het programma opgenomen worden. Of niet dan? Succes, Klaas. Dankjewel. Ja, en dan is het noteerd inderdaad voor de uitdrukking. Hey Bouw, ik ga een idee. Zeg, als je sleeptrein er is, maar je 2 erin. Is dat een leuk idee? Nou, mag ik bedanken? Oh, ik vond het wel leuk. Ja, nou, gaan we even wat maar lezen. Ik wil graag naar voren naar van Wieren en Vellinga. Frans van Wieren. Hele goeie, hoe fijn dat jullie er weer binnen, Frans. Even voor de zekerheid. Het aantal starters in Friesland neemt Aron hier een dag gestaagd. Vooral vliegend. Merk je hem dat ik? En wat zou daar verklaring voor waren, denk je? We merken zeker dat er meer ondernemingsgeest is en dat de starters echt aannemen, absoluut. Ja. En wat de reden daarvoor is, ja, het werk neemt echt aan. Dat is inderdaad weer. Het werk neemt inderdaad enorm toe hier in Nederland. Maar ook in Noord-Friesland vanzelf. Nou, even niet een goede reden. Waarom had de starter voor Wieren en Vellinga als accountant kiezen? Wie begeleiden de starters van A tot Z en wie zwaar ervoor dat het een succes werd? Nou, dat zal zeker een goede hand zijn, maar voor Wieren en Vellinga. Dan wordt het noteerd voor de uitdrukking. Dan gaan we naar het scherm. En we werden de procedure ondertussen. We hadden al een keer zien. Dan rijdt ze hem even een keer rond. Een beetje naar achteren gaan. En dan verzoek ik jou aan, Frans, om de hand erop te lezen. En dan gaan we de uitdrukking bekend maken. Hij is goed, Kurt.
Winnaar, starter van het dier van Vier en Velga. Buitengewoon mooi. Tineke, kom erbij. Geweldig. Ze is helemaal van het plaats, ja. Wil mij mooi uitreiken, Frans? Succes. Cheers, alsjeblieft. Dit is echt wauw. Echt wauw, zegt Tineke. Nou, wie dit het waardje burg of net? Ja, ik moet heel eerlijk zeggen, want ik hier nog nooit van deze ondernemers ja, dus ik ga me er wel even in verdiepen. En ik ben echt onder de indruk, dat is echt serieus. Dus ik denk, oh, dit wordt hem net. En, maar ik had hem al. Ze had hem al, inderdaad. Tineke, van buitengewoon mooi, van harte gefeliciteerd. En dat betekent dat de volgende woordtrek over uitgaan is de starter van het IR 2017. En wat prachtig om zijn reactie te zien, toch helemaal mooi. Er worden een hele prutte prijzen van Dionne Fortune en ik prijzen die je hem thuis winnen kon. En het is je zo ook dat ik soms op zoek ben naar bepaalde gasten en ik weet het altijd maar Pieter Rensma webbist. Want die zie ik even op dit moment. Het is even improviseren. Pieter Rensma van mij zit hier ergens in de zaal en gaat er nou ver staan. Maar ik zeg hem even net. Pieter webbist. Pieter Rensma. Ik weet dat we me vrienden kennen. Pieter. Zwaai even of Rob even, Pieter. Oh. Nou, Pieter, kom hier even naar achteren. Pieter. Van mij komt er daar hoor. Ik denk nog best achter in de zaal, Pieter. Pieter, kom erbij. Kom even naast me staan alsjeblieft. Fijn dat je er bent. Hey Pieter, van welk bedrijf ben je ook? Rensma waterbehandeling. En wat doe je als bedrijf? Onder andere een wateronthoudersverkeerpje en alles wat met waterbehandeling uit te staan. Want ik ken het steeds meer, het begrip wateronthouding, kalk, wat uit het water bij maakt. Is dit iets wat nou echt nodig is? Is dit een nieuwe trend? Wat zorgt ervoor? Wat voor voordeel hebben wij er als consument om? Ja, het is in feite is het noodzakelijk hier in Nederland, want we hebben gewoon kalk in het water en dat brengt de protonadeel met zich mee. Zoals? Kalkomslag overal in badkamers en les van droege hoed. Komt ook mee door kalk. Dan brotten mensen net in de gaten en vooral met eczeem en dat soort problemen. Is een wateronthouder een uitstekende oplossing. Dus wat wij zeggen op televisie, maar al die wasmachines die stikken gewoon terug de kalk, dat klopt het? Dat klopt het inderdaad. Helemaal goed. Hey, we mochten een actie uitvieren in uw blad. Mensen konden sms'en en die konden iets winnen. Wat jou stond de winnaar, Samartien? Zij krijgen een eikalk wateronthouder van Boshuis. Dan mij sto, de winnaar bekend meidje. Ondij is de grote eer. Om waar jouw sto die prijs wordt? Ik hier dat het in het metselen weer, maar de naam had ik net. Dan hoor ik hem zo stiekem het kaartje voor die neus dat het chink is. Ja, maar dan had ik al bijna de bril van horen. Ja, maar er stond zelf op het plaatje. Orne Meinema. Ja, Orne Meinema. Is die hier in de zaal? Orne Meinema. Orne, doe mij eens naar achteren komen. Orne. Dit hier is toch net verwachten tussen die in de kamers? Ik net verwachten, nee. Nee, een goede verrassing. Doe hier dus een sms gestuurd? Nou, hier vrouw dingen, hè? Oh, waar is de vrouw dan? Ja, de vrouw is schuldig. Nou, je zult er heel blij mee wezen. Je kreeg een prachtig product van een heel mooi bedrijf. Door er wat leuks van dat jou het een goed plakje. Waar maakt zijn ding? Ja, bij de waterleiding, hè? Bij de watermeter. Je hem regelen onderling dat dat goed komt? Ja, we komen volgende week even een kadel, de denk te monteren. Dat komt al heel klaar. Helemaal goed. We kregen nog een bos bloem van Marlene, want om dat nou op de wetterleiding te zetten. En mij dan nog een heel groot applaus voor de winnaar van de wetteronthouder. En dankjewel. En dan gaan wij op naar de volgende categorie. En de volgende categorie gaat weer over sport. Want waar had het Oranje hier het meeste indruk op je maken als sporter van het IR? We hebben maar liefst 4 genomineerd. Omdat je hem er in Noord-Friesland en als vakjury net achterkwam. En dit zijn de 4 kanshebbers. Harmina Holverda. De 33-jarige Harmina Holverda uit Kolm werd in 2017 met haar paard Mario van Bokkum Fries en Nederlands kampioen M2 dressuur en Europees kampioen voor jonge dressuurpaarden. Met Rushert van Bokkum won ze de Pavo Frieso bokaal.
Harmina begon met paardrijden bij de Maartenruiters. In mei opende ze haar eigen stal. Holverda hoopt haar paarden zo nog verder te ontwikkelen en wederom mee te kunnen strijden om de titels. Jan Roelof Wiebinga. De 39-jarige Jan Roelof Wiebinga uit Koostertille beleefde in 2017 een zeer succesvol seizoen. Hij werd verkozen tot beste stokkarcoureur van Nederland en mag daardoor komend seizoen rijden met het zilveren dak. Daarnaast wint hij de Kings Battle, Masters of Shale, clubkampioen bij Akon en plaatste hij zich als eerste gravel F1-rijder voor het WK-finale in Ipswich. De ambitie voor 2018 is het evenaren van het zilveren dak. Louise Krol. In de zomer van 2017 won de 19-jarige Louise Krol op het kaatsveld van Weidum de 41ste Froljus PC. Samen met Imke van der Leest en Jeanette Winia won ze de finale op 5-2 en 6-4. Het was pas de tweede keer dat Louise mocht deelnemen aan de PC. Door de winst werd het een meer dan geslaagd seizoen. Vanaf kleins af aan is Krol bij het kaatsen betrokken. Haar ambitie is nogmaals de PC te winnen en koningin van de partij te worden. Marijke Groenewoud. Marijke Groenewoud uit Halm werd in 2017 2 keer Europees kampioen skileren en pakte 1 keer zilver op het EK. Op maar liefst 6 afstanden werd ze Nederlands kampioen. Ook won ze 2 keer zilver op het NK. Op de schaats werd ze 2 maal Nederlands kampioen. De 18-jarige Halmse herstelde onlangs van de ziekte van Pfeiffer en is van plan om op het WK 2018 te schitteren. En hier staan ze dan bij mij, naast op het podium, de fjouwer nomineren uit het sporter van het jaar. Harmina, eigenlijk best ook wel een ondernemer type kies. Ik had voor de oren nominatie in de wacht kom ik het vanzelf met Hendricks. Hey, een eigen stal, diverse kampioenschappen dit hier. Beste beslissing ooit? Ja, dat denk ik wel. Ja, ik ben heel blij dat ik mijn eigen stal ben begonnen en dat ik me nou vooral op de sport kan richten. Maar dat jouwt je de ruimte en de tijd om inderdaad meer te kunnen oefenen en beter op die sport te kunnen richten? Ja, absoluut. Ik ga nou voornamelijk sporthinders te staan. Dus ik ga een aantal talentvolle jonge hinders die weer straks ook bij mij kunnen naar de nieuwe kampioenschappen. Dus dat is heel mooi dat ik me daar volledig op kan concentreren. Nou, dat is inderdaad heel fijn. Even voor de net sportieve meesten, of net hindermeesten hier onder u, maar dat wel goed, ze vanzelf. Ik zie er een kreet voorbij komen over M2-dressuur. Nou, ga ik wel eens wat van gewoon dressuur. Volgens mij dat is een hele mooie bak en dan met een hinder heel mooi in op muziek. Maar wat is dan M2-dressuur? Kan je dat nou even vertellen? Nou, de M2-dressuur is de hoogste klasse waar dat hinder op dat moment in mij rennen, qua leeftijd. Dit is nog een jong hinder. En hier is nou alweer een klas hoger. Nou. Hij is nou een jaar ouder, dus die mag nou naar de set. En volgend jaar dan kan hij naar het hoogste niveau. Maar daar staan de letters dus voor. ZM, dat is onderklassen. Ja, klopt. Het haast de B is het begin, de M is het, de L is de licht, M het midden en het Z is het zwier. En hier in het nou, dat is dat hinder, Mario, die rent nou in het zwier, in de ZI en dan. En volgend jaar gaan we weer een stapje hoger. Een stapje hoger, inderdaad. Oh, dankjewel. Voort even een lesje hinder beste meisje. Jan Roelof, heel horentak van part van de viervoeters naar de gemotoriseerde paardenkrachten in dit geval. De woensdag hier de Kings Battle in Blauwhoes. Had ik uitnodiging gekregen van Willem en Maxima? Nee, dat net, nee. Nou, dat is wel spietig dan inderdaad. Hier is het zin in wie stoot het wel. Hey, een van de prijzen die ik won, toen als kampioen worden is, is dat het zilveren dak op de auto hamhuis. Nou, is mijn auto ook zilver, dus ik zou het verschil even. Kan je een krijg uitleggen wat er nou precies inhoudt, het zilveren dak? Nou ja, de stok als die er binnen, du hast 4 verschillende kleuren dakken erop. Dat zijn witte, gele, blauw en rode. En de witte zijn de slechtste. Best een beetje beter, was geel, dan was blauw en was rood. Maar de beste rieder die had het zilveren dak. Dat is de beste rieder van het jaar ervoor. En die moet alle wedstrijden op de laatste plek beginnen. En die moet dan zien om weer naar Fjaren te komen. Dus eigenlijk best heel blij met het zilveren dak, maar vanuit sportief weegpunt best er misschien net zo heel erg wees mooi. Ja, dat was een beetje straft. Eigenlijk was het een beetje straft. Je bent winnaar en je bent straf. Dat is toch een vreemde combinatie van autosport. Nou, preuze succes in ieder geval. Hey Louise, hele gevaarlijke vraag. Dames of heren keertsen? Dames keertsen. Ja, vanzelf. Dat ken natuurlijk ook niet mensen. Wie een hele domme vraag. Dit hier, winnares van de Froljus PC. Hoe spannend wie die eerste omloop eigenlijk? Of stel ik nou een hele gevaarlijke vraag? Nee, ja, het was heel spannend. Want er staan best wel 4 achter. En dan kom je terug. En dan wordt er een hele dure fout maken in je partuur. En dan pak je hem toch nog correct. Dus dan valt er wel heel een soort van, maar het was echt wel even
ja, bibberje. Even nu te houden. Wie 4, 6 jou net? 4 weesten gelijk, 6 gelijk. Ja, zo, nou inderdaad. 4 weer het scheelt 12, maar dat mag ik de pret niet drukken. Helemaal prima. En dan tot slot helemaal in het hoekje. We kroepen steeds verder in het hoekje. En dan krijg ik net eraf vallen, een beetje naar voren. Bekend gezicht, want dan ziet je vriend direct naast me. Ja, toen ben je talent van die. En dan nou aan de spatter misschien van dier. Dat zou heel mooi wezen, ja. Hey, in 2016 toen vreeg ik de vraag van waarom kies nou voor Skildering. Ik ben eigenlijk wel benijd. Nou, had voor Skildering gekozen, had het hier volop door me bezig geweest. Had het toch echt een goede keuze geweest? Ja, zeker. Ik ben vorig jaar 1 keer Europees kampioen geworden. En nu 2 keer. Nou, dus dat is alleen maar beter, of net? Ja, vind ik ook. Helemaal prima. Hey, toen even de laatste vraag. Ik wil even een keer een mooi vriend hier. Hier is een fantastisch mooi motto. Dat raad is hier in de zeel en iedereen die vond het ook helemaal geweldig. Wist nou wat het weer? Wist nou wat toen zeidest? Geen idee. Geen idee. Ik zal hem even herhalen, want ik ga hem opschreeuwen. Het motto is verstaan op 0 en het gas erop. Nou, dat is toch prachtig, of net? Dat maak ik zeker in de skillspot van. Hé, Marijke, ik een hele grote succes. Want ik zie hem net langer in spanning letten. Want het wordt tijd voor het uitrekken van de nominatie. Ja, spannend moment inderdaad. Fjouwer genomineerd. Ik sowieso wel uniek voor deze verkiezing. Dat betekent dus dat het sowieso heel moeilijk was om elkaar te matchen voor iedereen in Noord-Friesland en voor de vakjury. Hij wil sponsoren deze categorie toe Bogronet. En we gaan hier vregen omdat op het laatste moment helaas hier van Bogronet je net wijzen kon om persoonlijke omstandigheden. Maar gelukkig gaan we hier van uw wethouders van de gemeente Kolmeland bereid voelen om de overhandiging te doen. Maar ik een applaus voor Jelle Boerema. Jelle, welkom. Ja, eigenlijk best wel een sporter in hart en nieren. Dus deze categorie, dat mag hij wel aanspreken. Ja, sport dat is echt mijn lust en beleving. Voetbal vind ik geweldig, hardlopen. En nu ben ik scheidsrechter, dus wat voor beslissing zou je hier nou meidje? Ja, dat is natuurlijk even lastig inderdaad. Hè. Als scheidsrechter ben je natuurlijk altijd onpartijdig. Nou, dan blijf je natuurlijk weer scheids. Dus ja, het houdt nog eventjes spannend. Helemaal goed. Nou, dan mag ik maar net langer in spanning letten. Zullen we maar de bekendmaking doen? We gaan de hand erop leggen, Bouw. Zo is het, we gaan de hand erop leggen. We activeren het scherm, want hier staat er de Bogronet Sporter van het jaar. Ik wil je als genomineerd een heel volle succes wensen. Jelle, ga je gang. Helemaal goed. Succes. Waar pakt de bokaal, de award, de sporter van het jaar 2017 is... Marijke Groenewoud. Woe! Kom erbij, kom erbij. Marijke, gefeliciteerd. Ja, gefeliciteerd. Hartstikke mooi, meisje. Nou, we pakst hem. Alweer ja, vorig jaar nou hè. Dat is heel mooi. Nou, maar als je een ploeg krijgt, dan kun je volgende jaar de sportploeg pakken. Nou, daar zit ik helemaal mee bezig. Hark Jon, hè? Want hoe wist het, hè? Want haar alles was toch zeist. Oh ja, dat is ik zo. Ik ren even een heel asociaal Friedel en ik pak even deze award. Jelle, ik jou meestal die. En ga je gang. Marijke, van harte gefeliciteerd met deze prijs. Wij als gemeente vinden sport altijd heel erg belangrijk. We proberen altijd zoveel mogelijk dingen te faciliteren. Goede sportvelden, goede sporthallen. We willen zoveel mogelijk mensen, jonge mensen aan sporten krijgen. Want het is altijd belangrijk als je ook boegbeelden hebt. Waar mensen zich gaan kunnen spiegelen. Denk goh, dat is mijn voorbeeld. Nou, en hier staat een prachtig voorbeeld, Marijke. Als je Marijke ziet, dan heb je toch allemaal zin in sporten. Hartelijk gefeliciteerd. Alsjeblieft. Dan kreeg er nog een mooie oorkonde erbij en ik de blommen. En dan kreeg Sametien ik nog een immens groot boert. Waar het ook nog op staat. En die moet eigenlijk boven de bed. He, dat willen we heel graag. Dus die kreeg Sametien van mij. En het mooie is ook, alle sportcategorieën die kreeg ik nog een waardebon van €250 te besteden bij Level Sportswear. Dus dat is ook zeker een hele mooie prijs. Dus er is misschien iets voor het wand voor kleren en dergelijke. Ja, nou, hoe is dit? Ja, echt geweldig. Ik had het net verwacht. Hey, dat zeggen ze dan altijd, hè? Hey, heb je toch wel een pittig hier, toch? Jawel, wonswieren hier nog. Krijg de ziekte van 5 waar ik nog hoor. Hoe haast dat ding? Want dat is een rotziekte om dan ik nog te sporten op die niveau. Ja, ik heb 4 maanden rustig hoorn en nu beginnen wij op het begin, zeg maar. Rustig opbouwen. Klasbak, wat mij betreft. Nog een heel groot applaus. Wat een enthousiasme. Marijke Groenewoud.
En dan inderdaad, dan is het dus toch ik dit keer de sportster van het jaar, Marijke Groenewold. Hartstikke mooi in Old Dutch. Het is hier ondertussen achterin hartstikke gezellig ontwinnen. En je mag helemaal gelijk, want het is natuurlijk hartstikke leuk dat we hier even van jullie wijzen mooi. Maar zoek je hem fysiek je mooi en toch een lied speechje stil te wijzen. Zo heel fijn wijzen voor u en de nomineren. Dan wil ik dan ook graag even parteren gaan met een van onze wethouders. De wethouder Esther Hanema uit de gemeente Dongerdiel. Ik verwachtte dat ze hier naast me stier, maar ze komt er touw. En ik denk, ons doeken we de zaal even niet. Esther, kom er even bij, maar even applaudisseerd worden natuurlijk, want het is hartstikke fijn dat zij hier van u is. Esther, van harte welkom, hartstikke leuk dat je er even wist. Het duo wethouderschap, bevalt het ook nota? Jazeker, dat bevalt ontzettend goed, ja. Weet ik luister om Albert de goede afspraken moeten maken of ben je daar heel flexibel in? Met Albert is altijd heel goed overleggen en dat is top. Het werkt gewoon ontzettend leuk. Nou, dat is dan fijn om te horen inderdaad. Het is dit hier het laatste hier in de gemeente Zouteres, de originele gemeente, Dongerdeel, want we beginnen natuurlijk in 2019 even fuseren. Hebben we nog, wat kan je zijn laatste hier eigenlijk doen als politieke partij? Nou, je kan nog heel veel doen en als politiek is het natuurlijk wat anders dan je taak als wethouder. Maar vanavond wordt denk ik ook heel duidelijk dat we als gemeente heel goed moeten werken aan een goed ondernemersklimaat. Het is belangrijk om ondernemers te faciliteren, om ze hier te houden, de kansen te geven dat ze ook zich kunnen uitbreiden. Maar ook bijvoorbeeld de aansluiting met onderwijs en bedrijfsleven hier in Noordoost-Friesland. Het is heel erg belangrijk nu en in de toekomst. Dus er is werk genoeg. Nou, dat is inderdaad zeker vier. Krijgt ik weer prachtig mooie ondernemers al, die komen aan natuurlijk ook nog op pad. Maar je prachtige nominatie. Even daar Hende, dus eerst in de jury. Hoe leuk wie dat om dat te doen? Nou, ik deed het de eerste keer. Het was ontzettend leuk. We zijn met een leuke groep op pad geweest bij deze passievolle ondernemers. We wisten al dat we heel veel mooie bedrijven hier hebben. Maar dan mag je echt even in de keuken kijken. Je hoort hoe passievol ondernemers zijn. Hoe vol ze zijn van hun eigen bedrijf. En dat is natuurlijk ons gewoon mooi om te horen. En dan weet ik eigenlijk wel dat ik het net vreeg mooi, maar een jurylid, kan ze een liedstipje van de sluier opleggen van waar let hij hem nou op? Nou, we hebben vooral gelet op de creativiteit en de innovatie-eigenschappen van een ondernemer. Hoe gaat hij daarmee om? Hoe onderscheidt hij zich ook van brandsgenoten? Daar hebben we op gelet, maar ook een stukje duurzaamheid. En ook hoe is een ondernemer maatschappelijk betrokken? Dat vind ik ook belangrijk. En dan maatschappelijk betrokken hier echt in de regio of gewoon regionaal in de provincie? Nee, echt in onze regio. Ondernemers, dat zijn dragers van onze economie. Dus dat is belangrijk. Dat een ondernemer zich ook zijn voelsprieten en zijn voeten zet in de samenleving. Actief is bij bijvoorbeeld een dorpsbelang of bij een ondernemersvereniging. Dat is een van de dingen waar we naar gekeken hebben. Dus dat maakt de jurytaak wel extra moeilijk, hakkel in de gaten. Ja, maar we hebben het met heel veel plezier gedaan en we zijn er ook goed uitgekomen. Ja. Nou, dat denk ik zeker. We de nomineren die beginnen we aan bekend meidje natuurlijk. Hey, even tot slot, laatste vraag nog even. Politieke ambitie in Den Haag, hast die stiekem echt nog? Of? Politiek, daar moet je lange adem voor hebben. Dus die ambitie gaat ook niet gelijk voorbij. Ik mocht 9000 voorkeurstemmen halen in Friesland. Nou, dat was natuurlijk geweldig. Over 4 jaar kijken we gewoon weer. En dus gewoon we mooi, het is er op een lijst en dan gaan we er gewoon voor. Friesland, die mag het zeggen. Helemaal prima. Esther, dankjewel dat je in best wens je een hele fijne doen. Zie je snel die plakje weer op. En dan gaan wij ondertussen terug naar de Rabobank ondernemers van het jaar. Waarbij de volgende nomineerd binnen. Jannie Reitsema, de 4 elementen uit Stroobos. Familiebedrijf De 4 Elementen is dé plek voor begeleid wonen en werken voor jongvolwassenen met een afstand tot de arbeidsmarkt. Jannie Reitsema richtte het bedrijf in 2011 op. Op basis van een individueel coachingstraject biedt De 4 Elementen 24 uur begeleiding en ambulant wonen, werken en dagbesteding. Daarnaast is er werkgelegenheid en ontspanning op het landgoed voor deelnemers, toeristen en dorpsgenoten. Ook is er een camping, haven en een multifunctioneel centrum op het terrein in Stroobos gevestigd. Fouke Dijkstra, ongediertebeheersing Fouke Dijkstra uit Oudwoude. Ongediertebeheersing Fouke Dijkstra is specialist op het gebied van bestrijding van wespen, ratten, muizen, vliegen, spinnen of andere plaagdieren. Eigenaar Fouke Dijkstra richtte als ZZP'er het bedrijf eind 2010 op in Oudwoude. In het voorjaar van 2011 werd uitgebreid met schoonmaakwerkzaamheden en bedrijfshygiëne. Momenteel heeft Dijkstra 4 werknemers in dienst en in drukke tijden worden er uit zijn kracht ingezet.
Het bedrijf wil zich steeds verder ontwikkelen en heeft met name als doel om minder milieubelastend te werken. Marijke Dikkerboom, Beauty Salon Marijke uit Hurregriep. Marijke Dikkerboom is de eigenaresse van Beauty Salon Marijke in Hurregriep. Als 6-jarige ontdekt ze haar passie voor het vak als ze een make-up set krijgt voor haar pop. In 2007 opent Marijke haar eigen salon. De zolderkamer wordt al snel ingeruild voor een ruimere locatie. Daar werkt een team van 3 schoonheidsspecialisten, een pedicure en een shiatsu-therapeute. In 2017 wint Dikkerboom de Beauty Award voor beste schoonheidsspecialist en wordt ze presentatrice van het RTL 4-programma Life is Beautiful. Ja, 2 prachtige nominaties, denk ik. Dat mij we toch wel zeker zes en ze staan in Nijsmeer op het podium. Ja, Jannie Rijtsema en trouwens het Jilt verhoren 2. Ik zei, ben ik zenuwachtig? Nee. Klein beetje. Oh, toch wel een beetje, hè? Kom maar wel achter. Hey, de 4 elementen. Ik had nog nooit zo'n initiatief zien. Waar haast voor dit idee wij? Uit mezelf. Ja, maar er gebeurt toch iets dat ik denk van, dit kon ik doen? Ja, klopt. Ik ben opgegroeid met een vader met niet aangeboren hersenletsel. Daardoor heel veel meegemaakt in de zorg. En later ook werkzaam in de zorg. En ik denk het moet anders. Dus vandaar. Wat irriteert je dan het meest in de zorg? Hoe mensen worden betutteld. Noem eens een voorbeeld dan. Alles wordt voor iedereen gedaan. Wat wij doen is juist mensen weer in hun eigen kracht zetten. Dus meer kijken naar de mogelijkheden en niet naar de beperkingen. Oké, en je hebt het ook over een nieuw onderwijstraject. Dat is toch wel een heel stapje verder. Daar kan ik nog niet echt wat over vinden. Dus ik wil nou toch wat meer daarover weten. Ja, dat is ook iets wat wij op de 4 elementen... Iets verder zo. Ja, maar anders horen we je niet. Hij doet niks. Ik zeg toch niet naar achteren kruipen, Jannie. Dat onderwijstraject. Wat wij op de 4 elementen hebben gezien met onze mensen... dat mensen die dus niet naar de normale school kunnen... in de praktijk dus heel veel kunnen. En andersom dus ook. Dus er kwam op een gegeven moment van de Alpha College kwamen ze bij ons en die zeiden van... Goh, wat jullie deelnemers hier maken, kunnen ze niet bij ons op school. Dus ik denk dat moet anders. Dus waarom gaan we het dan niet samen? Dus wat wij nu doen is een onderwijsconcept waarin alle niveaus worden losgelaten. Dus alles van VSO tot aan universiteit. Maar ook alle beroepskeuzes. Dus mensen die bij ons leren voor maatschappelijke zorg... die werken dus ook in de bouw. Of in de groenvoorziening. Of in de horeca. Dus daardoor krijgen ze meerdere beroepskeuzes mee. En worden ze dus breder opgeleid. Ik wens je er heel veel succes mee. En ook met je zenuwen. Ik laat je nou met rust hoor. Ik ga even tussen jullie instaan. Ja, Fouke. Bekend begrip denk ik. Je wel in Noord-East-Friesland, hè? Dat denk ik wel. Ja. Die blauw-witte busjes hoor al te rijden. Ja, ze vallen wel op, hè? Die karkens erachter. Die karkens erachter, klopt. Als ik nou ergens in Noord-East-Friesland vreeg je om die in één zin of één woord te beschrijven, wat is er meestal nou door die tekst? Ja, moeilijk. Enthousiast, denk ik. Ja, dat past ook bij mij. En in verhouding met die bedrijf, wat worst ook graag dat in klanten zeggen? Ja, dat ze tevreden over binnen en dat we goed werk leveren. En ja, dat mensen me herkennen als een bedrijf die zijn afspraken nakomt en de werk goed doet. En dat kijk net alleen en dat hak mijn personeel voor. Ongeveer hoeveel man, vrouw? Momenteel 4 en mijn wederhelft die er zit, die helpt met de administratie. Die 4 die heb ik achterin volgens mij, of nou, dat komt net heel volle leven nu, hakkel je. Nou, dat zit daar aan de bar. Ja, dat zult buiten dan, hè? Ze zit op plak, denk ik. Hey, vroeger dan wie het skiermeidje, dat geef me al je middelen en dan maakt me eens net druk om wat er al in zit. Het je in dat hele oors. Wat vind je daarvan en wat is die bijdrage daarin? Nou ja, de veiligheid staat natuurlijk ook heel bordbuis voorop. En ja, je mij net bord met op mijn leider aan het werk en daarom glazen was je weer met osmosewater. Dat is filterwater waar we terug wie geen schoonmaakmiddel hoeven te broeken. En we kunnen dat 30 meter, 14 meter hoge ruit helemaal zonder producten te broeken die te schadelijk zijn voor het milieu. Ja. En ja, dat vinden we wel heel belangrijk. Ik denk dat het heel belangrijk is. Helemaal goed. Ik wens je daar ook de succes. Ik ga je daar even in. Ja, we zijn collega's Marijke eigenlijk, hè? Dat klopt. Ja. Ik ben iets minder knap hoor, maar dat valt veel. Hoe bist u erbij komen? Even tussendoor, dan gaat het even naar maar hoe? Ze benaderen, ze bellen je. Nou, ook was dat televisieprogramma presenteren. Klopt. Ja, ze hebben me benaderd ervoor. Dus dat is natuurlijk een hele eer dat je gevraagd wordt. Ja. En vorig jaar heb ik op Ibiza gezeten en heb ik een training gevolgd, public speaking.
En daar was de producent bij van het programma. Voor waar ben je dan benaderen? Door de producent van het programma, En dat is? Michael Bakker. Oké, helemaal goed. Nou, helemaal goed. Maar ja, even nog die werk. Want eigenlijk ben je het typische voorbeeld weer van die hobby, die werkmeidje. Klopt dat? Dat klopt. Ja, met passie. Hoe schreeuw die passie is? Ja, met veel liefde, met veel passie. Ik ben als ondernemer, zet ik me ook ontzettend in voor anderen. Ja, en het fundament is natuurlijk mijn team. Je kan niet zonder een team in een organisatie. En ik organiseer beauty events voor goede doelen. Samen met bekende Nederlanders. Siep van der Ploeg, Miss Nederland was erbij. En Marie van der Ven. Dus ook lekker met de maatschappij, dat vind je dus ook belangrijk? Ja, vind ik ontzettend belangrijk. Maatschappelijk ondernemen. En wat was je eerste reactie toen je genomineerd werd, toen je dat hoorde? Ja, ik sprong helemaal uit mijn dak. Geweldig natuurlijk. Ja, Ik wens je ook heel veel succes. dankjewel. Alle drie. Succes. En dan zetten wij inderdaad deze meesten net langer in spanning letten. Nou, nog heel iets bitsie. Ik wil graag eerst naar voren te haar. Directrice van de Rabobank Noord-East-Friesland, Boukje de Vries. Boukje, goeiejoen. Fijn dat is direct even best natuurlijk. Toch nog even een snelle vraag, want we worden net te lang in spanning letten. Wat onderscheidt nou de Rabobank ten opzichte van een andere bank voor de ondernemers? Dat is natuurlijk voor mij persoonlijk best wel lastig gezegd, maar ik hoop dat mensen naar deze zullen dat wij nog echt dichtbij binnen en persoonlijk. En met name de mensen die bij ons werken, dat die deskundig binnen en echt oprechte interesse in de mensen gaan en toch daarmee helpen en denken in oplossingen, vooral niet in problemen. Dat mag de kracht van de Rabobank wezen. Jazeker. Denken in oplossingen. Ja. Nou, dan hoop ik dat Jim dat aan misschien wel beamen kan. En dan zal ik je net langer in de spanning letten, want ik ben toch wel wat gespannen. Kopjes, we rennen weer naar het kernta. Die hebben een beetje aan de kant willen, maar door de schöne mensen het in de zeel. En ik net een 4 naar achter, we vallen van het podium om. Ik rijd hem maar even door. En dan mag je de handen opblissen. En even wacht je. Hij is goedkeurd. Marijke Dikkerboom, Rabobank ondernemer van het jaar 2000 Sontjen. Kom naar voren Marijke, van harte gefeliciteerd. Ontzettend gefeliciteerd met deze prijs. Ik hoop echt dat het een bekroning is op alle inspanningen die het elke dag weer doet en al die jaren al die haast. Fijn om te zien dat Dob is weer een voorbeeld van iemand die zijn eigen passie volgehaakt en de dromen najaagt. En daar hebben we een hele protte van in Noord-Oost-Friesland. Ik hoop dat er echt nog een hele protte meer bij komen. Maar ik hoop dat het een inspiratiebron is voor heel veel mensen die daarover uitdenken. Gefeliciteerd. Dankjewel. Super, bedankt. Nou Marijke, even de eerste reactie, dit is net verduidelijking. Voor het hele team, of net? Ja, voor het hele team. Super, ik ben trots. Nou, dat mag je zeker weten op deze prachtig mooie award. Marijke, van harte gefeliciteerd. En dan hebben we nog even een mooi boord. We kregen natuurlijk nog even een prachtig mooie lijst, fotolijst. Ik hoop dat het hand genoeg gaat. En dan is er een verseling van het team die even helpen wil. En inderdaad. Marijke! Dat wie de ondernemer van het jaar weer een award eruit. En zo zijn we al bijna jelwijs deze fantastische jongen live vanuit de Old Dutch in de Westerijn. Voor de meesten hier in de zaal, maar ook voor de meesten thuis een belangrijke mededeling. Want samen in dit programma, dan gaan we echt de Noord-East-Friesland quiz spelen. Je kunt meedoen met je smartphone, dus hou die alvast in de gaten. Samen kreeg je de speciale website van ons te zien. Die vertel ik je en daar kun je op inloggen. En dan samen kun je meedoen 15 vragen en we gaan bepalen wat de beste kenner is van Noord-East-Friesland. Dus thuis meedoen, hou de smartphone alvast klaar en we hopen dat het lukt. Want het is wel een beetje een uniek dingetje wat we proberen gaan. Ja, we nemen even je mee wat hier achter de schermen gebeurt. Het is een hele gezellige bar hierachter. Er staan alle mensen wat te drinken en die hangen door van alles en nog wat. En ik zie hier bij Herman, een van onze vrijwilligers. Herman, goeiejoen. Goeiejoen. Vermaken is dat nota wat? Ja, het is een schitterende jongen. Dat is prachtig. Wat is die een rol binnen de lokale omroep? Wat is die een rol binnen de lokale omroep? Ik ben voorzitter van RTV NOF. De meesten proberen wat bij elkaar te houden. Slagen dat wat? Nou, dat valt soms net mij, maar wie doet is best. En
tot nota lukt het aardig. En ik denk met zo'n vrijwilligers die jongen wij bezig zijn, dan denk ik dat we trots zijn mee dat we dat als lokale omroep met elkaar doen kennen. En dan zie je in de jury voor de ondernemers, hoe je dat? Dat was eigenlijk een hele mooie ervaring van de juist hoe volle potentie in onze regio zit. Niet alleen nog in sporters, maar in ondernemingen. En vooral dat er een hele prille mogelijkheden zijn in onze regio. Wij vonden eigenlijk best wel trots zijn mee. Helemaal goed. Veel plezier nog van de jongen. Dank je. En het lijkt me leuk dat we even, zullen wij, mijn cameraman knikt al ja toch? Zullen we eens even zien wat er nog meer hier eigenlijk om vrijwilligers roem stapt? Dan kon ik hier even tussen hem Delman. Ja, helemaal goed. Want er gebeurt natuurlijk van alles hier achter de schermen en daar hebben we misschien soms geen weet van. Vorig jaar hebben we nog een blikje worpen in de regierruimte. Daar zie je dan heel wat mensen. Maar ja, daar ben ik camerameester. Paul, goedenavond. Dag, goedenavond. Vermaak je tot nu toe een beetje? Ja, maar het is ontzettend warm. Warm hier, hè? Nou, maar het gaat toch goed, toch? Je hebt de korte mouwen, dat komt toch goed? Precies. En hoe lang ben jij al actief bij RTV NOF? Oh, dadelijk 3-4 jaar. En wat vind je het leukste om binnen de omroep te doen? Nou, wat ik het leukste vind, dat heb ik de hele tijd al gedaan. En dat is filmpjes maken. Ik doe het camerawerk, ik doe de interviews, ik doe de montage. Kortom, ik ben een soort één cameraploeg. Je doet alles bij elkaar. En zo'n avond als dit, wat vind je dan het leukste? Het is de omgeving, het is de sfeer. Iedereen is gezellig. Nou, dat is gewoon heel erg leuk. Helemaal goed. Ik wens je heel veel plezier nog vanavond. Zullen wij eens proberen alweer daar verder komen kunnen? Misschien wordt het een hele uitdaging om met die kabel. Ik vind het dat het lukt. Die maakt om Paul heen waarschijnlijk. Paul helpt hen. Want dat is altijd het mooie van live televisie. We proberen gewoon even hier een kijkje achter de schermen zien te laten. Of we bijvoorbeeld daar naar Josta sjoggen. Dan zien we hier al je publiek zitten. Hallo publiek. Ja. Dat publiek doet net zo volle. Als we naar deze kant zien hebben we hier. Hallo publiek. De linkerhoek is het actiefst dus van de jongen. Ja, dan weet je hem dat even. Dit is dan het podium, daar komen we dan ook in. En dan gaan we iets heel gevaarlijks dan. Ik hoop dat we genoeg kabel hebben, want we gaan even weer naar achteren toe. Dat vinden we toch leuk om je hem even zien te laten hoe dat er dan hier achter zit. Net vallen, hè? Was net vallen, hè? Ja, helemaal goed. Hier is Melinda, hallo. Hoi. Melinda die zwaarde ervoor dat alle bokalen op die kleer staan. Dat komt ik helemaal goed. Dan gaan we weer achter. Ja, komt dit dan goed? Oh, ja, oh. Het is een beetje donker. Ja, vriend. Ja, lokaal. Dag. Goeiedag. U ook hier? Jazeker. Helemaal goed. Nou, we gaan verder naar Boeten. Oh, het regent. Het regent. Nou, we zullen zien hoe ver we komen. We gaan hier even en dit is dan achter de schermen, hè. Dan is de schermen er gewoon uit, hè. Hoe net bang hoe de wezen. En dan staan we hier samen Boeten, de Old Dutch. Midden in de Rijn. Hartstikke mooi waar. Net. En dan zien we hier hè, de regiewijn staan. Een echte regiewijn. En had ik die Ierpenloek. Dan komen er al die meesten tevoorschijn. En die meesten die zwaaien ervoor dat alles in beeld is. Dag, ja even zwaaien dan natuurlijk. Ruggsjurrium Vrijan. Hey Vrijan. Boukje Driekers zit daar, die doet de regie en de schakeling. En daar zit Jaap van der Laan. Dag Jaap. En goed, en daar in het hoekje zit Verstappen Peter. Dus u is de technoboy. Die mag ik nou halen. Peter is wel in technisch. Dag Peter. Hey Vrijan. Door best een keer van actieve medewerkers hier. Wat doe je nou van de jongen op zo'n jongen? Zo stond mijn hand. Ja. Heel belangrijk dit seizoen. En dat had wat te krijgen met de prijswinnaars. Meer kan ik er net toe zeggen. Ah! Nee. Oh, spannend. Ja, iets met die schermen. Iets met die schermen. Door monitors dat al goed gaat en een beetje eerlijk wordt. Hand doet dat. Die hand doet dat. Oh, dat vind ik wel heel spannend. Helemaal goed. En Boukje en Driekers zit hier echt nog. Wat is die rol? Ja, wat is die rol van Jonne? Nou, juist ook een paar van die knopjes. Ja, die zie ik. Green. Ja. Nou, daarmee ken ik hele leuke dingen dan. Doch eens. Schermen. Ze druk nog op knopjes. Ik wil bijvoorbeeld wel even iets in de zaal zien bijvoorbeeld. Het podium of zo, ken dat? Nou, zeker. Dan druk ik even op 2 en daar ridder. Oh, en had ik nou het publiek van voor me zien wil, ken dat dan ook? Ja, dan drukken we gewoon even hierop. Dat ken al jij. Dus ik bepaal het van de jongen, zeg maar, wat de meesten toesturen. En dan ben ik degene die het, in dat eerke wat ik hierin nou, ik telkens mijn onwijzingen had. Ik ken die cameraman onwijzingen aan, maar daar ik. Dus ik ken van alles in die eer blaren en dan, ja, dat was stront hard voor mij. En wat zou nou zitten dan? Ik denk als maar gauw weer naar binnen mast, want het regent je boeten en wij moeten trouw. Want ik denk dat er genoeg mensen in de zaal zitten die nog in spanning zitten. Wij gaan gauw. Muziek? Eerst muziek. Zullen we dat dan? Daar ga ik zin op. Dat is helemaal goed. Want we gaan inderdaad naar muziek.
Als we een artiest zien, dan zullen we altijd naar artiesten hier in Noord-Friesland. Welke artiesten vinden wij mooi om zien te letten, maar ook om u Noord-Friesland zien te letten? We zijn natuurlijk in de Westereen en ja, we konden er eigenlijk net omheen. Zeker omdat Juster zijn nieuwe single in première ging. En die nieuwe single die jaren we letten nog in het programma. Maar nou eerst op het podium om de boel helemaal los te maken. Doch thuis lekker mij, doch in een zaal mij. Maar ik een heel groot applaus met de Maak je gek medley. Hier is Kaatse Bosma. Een hele goeie jongen. Oh, gezellig. Ja, la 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 la, maak me. Ja, la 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 la. En de volgende. Ik heb de hele nacht liggen dromen. Oh. Van je stem, van je mond, van je lijf, van je kont en de dekens op de grond. Jij had mij in je armen meegenomen. Lag de sterren en maan naar de plek waar geen tijd meer bestond. Weet je wat ik zie wanneer ik in je ogen kijk? En voel je wat ik voel als ik je zachtjes streel? Oh. En doe je wat ik doe als mijn mond naar de jouwe rijdt? Ik kan niet langer wachten, dit wordt mij te veel. En ik was jong, nationaal, 1, 2. Ik heb de hele nacht zien liggen dromen. Oh. Achter sterren en maan naar de plek waar geen tijd meer bestond. De meeste dromen zijn bedrog, maar als ik wakker word naast jou, dan droom ik nog. Ik voel je adem en zie je gezicht. Je bent een droom die naast me ligt. Je kijkt me aan en recht je uit. 1 keer in de zoveel tijd komen dromen. Ze komen uit en we gaan klappen, zijn bedrog. Maar als ik wakker word naast jou, dan droom ik nog. Ik voel je adem en zie je gezicht. Je bent een droom die naast me ligt. Je kijkt me aan en rekt je uit. 1 keer in de zoveel tijd komen dromen. Ze komen uit, oh, lolle. Hey, ja, la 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 la. Je praat en jij me vergeten, maar je danst in mijn hoofd. Je zou al lang moeten weten dat ik door jou ben verdoofd. Vanavond gaat het gebeuren, nee het kan niet kapot. Sluit dan de ramen en deuren, vanavond gaat de sleutel in het slot. Zingen! Maak me gek met je mond. Maar me gek, ja, de vonken die vliegen in het rond. Je maakt me gek, maar me gek van verlangen als jij naar me laat. Oh, maak me gek, met je vingers je zoen. Deze avond wil ik nog heel vaak overdoen. Je maakt me gek, om de zonnige zeten, kom bij me vandaan. En voor de laatste keer, ja, la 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 la. Ja, la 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 la, maak me gek. U eigen Kaatse Bosma! Fantastisch Kaatse, geweldig. Hartstikke mooi dat je hier bent. Wat gezellig, super. Vindt het je gezellig? Super gezellig. Ja, is het gezellig, meisken? Ja, ik jij het net goed, maar... Is het gezellig, meisken? Ja, dat is daar je inderdaad wordt afvertrouwd. Hey Kaatse, nog een keer een versje voor de jong die na je noemen. Kan je wat over vertellen? Ja, klopt. Zometeen ook een carnavalsfestje. En dat is net samen een carnavalsfestje, maar dat is het eerste carnavalsfestje ooit in het Friesk. Het bin wonderlijk als een carnavalsfestje uitkwam van de zware jongens, maar dat wie elke verbastering, dus net gay Friesk. Dus wie toch een derde had, dus een keer een verhoring inkomen. Dus we gaan gewoon voor de gekkigheid eigenlijk een Fries carnavalsfestje opnemen. Ik heb iets van 2018, want ja, carnaval, jet bieden cultuur, no? Dat is gewoon net over. Oké, wat denk je dat net zo is? Wat is cultuur? Lekker bier drinken en gezellig als jonge mensen al, ja! Als je dat is een mooie levensmotto natuurlijk van Gaten. Had ik het gelijk vanzelf. Dat lokt mij wel aan, dat laten, dat bier drinken. Hey,
Daar had ik een samenwerkingsverbandje die met het doel is. Net had een eenmalig iets of geven we er nog wat van jou? Ja, dat wie elk jaar een beetje kind van de duivel. Daar hebben we een variatie op maken ben van de woordpiek. Ik hier het idee, geven mij naar de doel eerst en daar. En ja, dat wie eigenlijk een eenmalig iets. Maar ja, we zijn goede kameraden van elkaar, dus ik denk dat er nog wel eens even wat komt hier. Noem ik gelijk wel lekker in gehoord in ieder geval. Ja, die beukt er goed in. We hadden een videoclip film op Veenhoop. Ja, en dat is gewoon super toepasselijk. De meesten hier nog nooit jet, hè. Maar ik ging in het finale met hun plaat al bij de eerste keer. Dat is weer gewoon machtig. Goeie muziek. Goeie muziek inderdaad. Ja, echt goeie muziek. Ja, eigenlijk mag het alleen maar goede muziek dan natuurlijk. Hey, dat 60 jaar die gewoon niet meestal op een plaat uit de Veenhoop. Ze wisten dan helemaal van niks. Of hoe gaat het ook in zijn werking dan? We hebben weer een beetje benauwd, want ja, de Veenhoop, daar gooien ze nog wat met bier, om het zo maar te zeggen. En nou je dan heel mooi aankondiging horen. Ja, mensen, we gaan zo meteen een videoclip filmen. Dan denken sommige mensen, ja, dat is mooi. En dan beginnen ze met bier te gooien. Dus we shot wel, we gaan gewoon, we beginnen collectief. Dus we ben gewoon het podium opgegaan. De doellezen die moesten jongen. En dan hebben we gewoon even dat samen doen. En de meesten, ik ga net een drupje bier om je heen doen op een Veenhoop. Dus dat zei het wat natuurlijk. Want dat is het festival waar het eigenlijk met bier gegooid werd. Nou ja, dan praten we hier bij jou de volgende keer dat gaat naar de Veenhoop gaat. Dan kan er wel een glasje bier extra voor het podium toe. Ik heb me niet eens killen, maar mij van jou ook wel. Maar ik denk net dat het die niet gehad hebt. Nee, dat meesten dat geven we net wel. We gaan jou net maar bier gooien, dat lijkt me net verstandig. Hey, Gaza, dankjewel. Dan komt staan even een keer weer om. Absoluut, dat doen we. Ja, een groot applaus dat daar gaat. Bosma! En hij komt inderdaad samen nog een keer weer om. Het is heugtijd om met twee belangrijke meesten van uw uitstuurgebied te praten. En dan ga ik het net door het uitstuurgebied van RTV NOF. Maar wel van RTV kanaal 30. Want daar zorg je van Jonne deze uitsturing ek op mij. Bij mij staan de burgemeesters van de gemeente Achterkorspel en Tietjerkste de Diel. Gebrandi en Geben, welkom van de Jonne beiden. Ik begin even met jou, meneer Gebrandi. Jouw eerste indruk van de Jonne tot nota? Ja, pracht, Joen. En een geweldig soort mensen. Ik hoop dat de politie net al te streng is, want de auto's staan overal. Je had in de hand, toch? Wat zei je? Dat had je in de hand. Ah, daarom hoop ik dat ik, hè? Ja, ik hoop dat ze mij zullen, dan moet het helemaal goed komen. Je had een eigen Wikipedia-pagina, wist je dat? Nee, daar wist ik niks van. Daar wil het wel wat in een oren hoe je bijhouden. Oh, dat is mooi, maar ik ben een digibeet, hè? Ik ben nog van de harde stempel zitten. Terwijl je wel vloggende wethouders hebt. Ja, dat is Spoelstra, dat is geweldig. En die heeft een geweldig soort. Want dacht ik, maar die vlag. En ik moet nog zien hoe lang het volhoudt. Nou, dat is er wel een peer op. Ik ga er mijn plezier in zitten zien. Boeten jouw werk als burgemeester, wat doe je jou dan? Ja, ik ben generaal wel sportief. Ik maak graag zielen. Ik zou graag weer een keer op rijdens en dan net in Tialf. Ik ben als genoeg maar het veldteam. En ja, hoe kleiner de bal, hoe groter de kwal. Ik golf ik. En ben je een beetje goed? Wat is jouw handicap? Mijn handicap, ik zou zeggen mijn huishouding. Nee, dat is 22. 22. Ik heb geen idee wat het goed is. Weet jou dat? Is dat een beetje goed? Ik heb geen idee. Nee. Oké, nou dan houden we u daarvan. Jong, hij is jong. Ja, zeker, dat zal wezen. Ik mag jou ook feliciteren. Want Aron de Snijn had jou volgens mij een feestje viert. Wij hebben een prachtig feestje gehad. Het NK Veldritten in Serhuisterveen. Geweldig slagen. Spanning weer er eigenlijk net. Maar de winnaar die weer hartstikke bekend heeft het helemaal weer maken. En het weer fantastisch organiseren. 50.000 mensen. Mooie opstekker voor de gemeente, echt sowieso? Ja, absoluut. En Serhuisterveen is het fietsdwarp, zitten we dan, het wielrendwarp. En profronde is prachtig. En nou het NK, nou geweldig. En er weer nog wat te vieren. Help me even. Het weer 4 wielien. Ja, het is 4 wielien dat ik burgemeester was van deze prachtige gemeente. Wat trof van jou aan toen je burgemeester was? Ik trof een heel goed organiseren gemeente aan. Een fantastisch apparaat. Wat heel modern wie en goed functioneerde. Dat vernuiverde mij. Ja, dat wie een hele positieve verrassing zeg maar. Wat is, als je naar de gemeente zorgt, het beste wat je bijblijft is? Als je naar Aron 4 weer nou zorgt, wat is jou het meeste in het geheugen bijblijft? Nou, als we nou eens meisjes zorgen, het initiatief wat de meisjes nemen, de kop ervoor, net de volle kletsen en allerlei bijzaken. De kop ervoor houden we een moeilijke economische tijd gehad, maar even goed bobbenwetter houden die hollen en nou er weer volsje aan. Helemaal goed. 3 genomineerd. Nu het Achterkorspel en de laatste vraag. Trots? Ja, ik ben grutsk, net trots. Heel goed. Ik ben grutsk. Volle plezier nog van Dionne. Ja, en hoe feestjes sprutsen. Je gemeente kinderen ook wel wat van. Ja, januari is weer een postcode kanjer. Ja, wat wil je nog meer?
Willen jou dan ook van de tevoren bellen dat ze zitten van nou, we moeten het misschien toch op 1 januari even hoe bepaalde orde en veiligheid hebben? Nee, het gaat zo. Het zien een Maas, Lucas en 6 naar de postcode. En jongens om 6 uur kreeg ik telefoon van Talpa. Wat ben er over een kwartier? Dat kind toch haast net? Ja, dat kan zo wel. Ken dat in de gemeente bij hem? Ja, wij zijn heel flexibel en dat organiseren we dus. Wij gaan wel zijn, wij tekenen net bij het Kruiske. Dus je bent van harte welkom, maar het wel goed. Maar dat ik het zou op televisie meemaken dan koe haast alles en weer een fantastisch feest. Ja, er zit een professionele organisatie omheen en daarnaast zijn wij professionele meewerkers. Dus ja, op zo'n feestje goed meedoen, maar wel je verstandbroeken. Nou is Gebrand die 4 weer in het eerst. Die hadden een dikke hierop zitten. Nee, dat zit ik net goed. Bijna een hierop zitten. Die gaan mevrouw Mansveld opvolgen en meneer Tekeurs. Wat trof jou aan in de gemeente? Ja, een fantastische gemeente. Een eigenzinnige gemeente. Een gemeente die grutsk is op wat ze doggen. En een gemeente die in het hart van Friesland gewoon heel actief is. En hoe omschreeuw ik Achtkarspelen nou het beste? Jo bent ergens in het zuiden van het land. Limburg straks u meneer Tietje extra deel, wat dom. Tietje extra. Ik ga die trommel. Ik wil Achtkarspelen, ik wil hem schreeuwen, ja. Nee, die hebben we gewoon. Dat doen we aan, letten we op. Tietje extra, maar je werkt dan prudent samen, dus wat maakt het uit? Nou, dat maakt het zeker uit. Het Tietje extra deel is gewoon een gemeente met heel veel romte. Mooie green, een protte variatie, wetter en mooie trimaden. Dus ja, alles wat Friesland had. En dat is dan ook het antwoord, als ze zeggen, wat is dan die gemeente, dat je dat in Limburg uitlezen moet? Ja, dat lees je uit. Een roeme, grutte, groene gemeente met een protte variatie. Je bent ook goed voor Tjinwurgen van die jongen. 4 genomineerd, 2 keer een talent, een keer een ondernemer en een onderneming. Fantastisch toch? Ja, en ik wil 2 keer de hoofdprijs, dus fantastisch. Ja, nou, zo'n haast zitten dat het een voorbode voor de rest van de jongens. Maar ja, we weten het natuurlijk niet. Ja, maar ik vind het mooi dat mensen genomineerd zijn. Echt voor degene die net won. Fantastisch dat mensen kunnen inzetten voor hun eigen onderneming en voor de sport. Magnifiek. Helemaal goed. Heren, bedankt voor je tijd. Ik wens je nog een hele noffelijke Jonathan. En volgende keer dan ben we natuurlijk weer met een nieuwe verkiezing. Dus fijne jongen. Een applaus graag voor deze 2 burgemeesters, dames en heren. En dan ben we nou aangekomen. Want ja, denk ik wil een van de mooiste aanmoedigingsprijzen hier bij deze show, bij deze awards over 2017. De alle jaren aanmoedigingsprijs voor de G-sport. En ik zou graag naar voren gaan willen. Directeur van Noord-Ist Friesland, afdeling Noord-Ist Friesland. Ook Jelle Kingma. Waar best ook Jelle? En dan mag je natuurlijk voor applaudisseerd worden. Oké, Jelle. Ja. Hartstikke mooi dat je best. Het is misschien een clichévraag iedere keer, maar wat maakt het nou zo mooi voor deze mensen? Wat is nou zo belangrijk dat je werk doet? Nou, je ziet alle jaren, de grootste organisatie die het bij die alle jaren jet is Talent. En dat is echt een wat bekendere naam. Talent is een grote organisatie, door heel Friesland heen, 3000 cliënten. Heel groot deel ben het ook in deze regio. En het mooie is, en daarom ben ik blij dat we weer een prijs Jan kennen, dat we krijgen een nieuw programma start binnen. En dat programma dat heet Fit bij Talent. En dat gaat nou precies over de mensen met een beperking. Dat ze echt fit binnen en blijven. Dat ze in hun kracht staan. Ik had al eerder jong. Goede voeding. Maar vooral ook heel volle bewegen. Wij stimuleren ze tot bewegen. Nou, en dan denk ik van jong de gelegenheid krijgen om een prijs te jan. Een aanmoedigingsprijs. Om een club die zich daarmee bezighoudt. Ik had lezen dat ze volgens mij lichamelijke handicapten doen. Nou, ik denk dat de uitdaging is, misschien mag ik het een uitdagingsprijs nemen, om zich in contact te komen te letten met mensen met een verstandelijke beperking. En dan kennen we elkaar de handschotje. Nou, zijn we er gewoon bij, Helly? Ik denk dat het tijd is. Ik wil graag naar voren, hè? En dan inderdaad, ja klopt, ik word even keurig gecorrigeerd in mijn eer, inderdaad. Ik wil wel eerst de hut vanzelf, want ja, dat komt omdat je enthousiast bent. We gaan eerst de uitdrukking even doen en dan lopen we natuurlijk de meesten naar voren tas. Die kan mij zo een beetje naar voren komen, het kan best wel heel erg redden. Maar gewoon eerst even naar het scherm, dus dat Jo daar even heen wil, alsjeblieft. Gaan we er even opdrukken. Wat zo wijs, hè? Wat doe je precies op VVAST? Nou, we hebben veel sporten. En dat is zeilen en kanovaren, preksledgen in Ljouwert op de ijsbaan. En dan hebben we nog boogschieten in Drachten.
Dus van alle soorten sporten hebben. Dat priksliedje, hoe gaat dat exact is je werk bouwen? Nou, dan hebben we daar de baan die hier we dus in Ljouwert. Dat is vrij duur. Dus we moeten een beetje zonnig aan altijd, maar klaar. En dan zetten ze op zo'n slitje met de voetjes vooruit. En dan is het wedstrijdzielen. Wedstrijd varen. Ja, ik ben zelf een zieler. Daar komt het even terug. En met zielen dan hebben we door mij aan de Special Olympics in Rotterdam wel Snetsermar. Hoeveel gaan we wel heen. En dat is, zitten we meestal wel in de prijzen. Hebben we wel een paar keer de eerste west. Dus dat gaat toch wel mooi. Nou, prachtig op de jaren. Ik wil toch even heel het weten van Ian van je. Wat vind je nou het mooist? Wat doet het graagst? Nou, maar de meesten kano. Ik ben dus coördinator van de kanogroep. Ik doe het nou zandje neer. En ja, ik vind het hartstikke mooi om mijn oren meesten de mogelijkheden te bieden. Om mij z'n allen het wetter op te gaan. Echt even in een hele ooromgeving. En er lekker op uit. Gezellig inderdaad. En dan vreeg ik daar toch een vraag, want wie is het heel hard over de kant. Wat vind je nou het leukste om te doen? Kano varen. Doe mij het graag kano varen. Nou, in ieder geval, hier vooraan heb ik nou, ja, het podium wordt even lastig, maar dat hindert niet. Ik kreeg gewoon even naar hem touwen, maar het schelen. Het is helemaal heel leuk weer in een regio auto, maar wat vind je nou het leukste om te doen? Priksleden natuurlijk. Priksleden natuurlijk, ik hoor dat ik hut of net. Ja, sommigen wel, ik wat minder. Sommigen willen en ik wat minder. Nou, wat VVHST nog meer doet, dat kun je nou even zien. Winnaar van de RTV NOF alle jaren aanmoedigingsprijs G-Sport 2017. Vereniging voor aangepast sporten Tietjerkstra-Deal. We zijn een sportvereniging die sporten faciliteert van mensen met een handicap. En we hebben 5-tal sporten, dat is zwemmen, handboogschieten, zeilen, kanoën, ijsliedjen. En dat doen we dan in de ijshockeyhal van de Nijl Stedenhal in Ljouwert. Daar kunnen de leden die zitten daar op de prikslieden. Dat is een snelle sport. Dat zie je wel de meesten die plannen over het ijs. Het is een hele inspannende sport. Je moet er behoorlijk kracht zetten om lekker bezig te wijzen. Het is wel een lichamelijke sport. Met de meesten lekker een workout de jaren kunnen om het zo maar te zitten. Dus dat is dan echt, dat doen we snel te anders. Nu om te zien. Verder hebben we de vrijwilligers die het helpen te werk doen. En die hebben ook veel ervaring met het aanpassen van zaken en wat meer. Dus daar ben ik wel bedreven in. We hebben 2 sporten. Dat zijn sporten die doen we het hele jaar door. Dat is het zwemmen en het handboogschieten. Het zwemmen doen we in de Wettersteens in Burgum. En daar hebben we dat wetter is daar speciaal voor onze vereniging met het op basis hebben we dat basisjongens met het zwemmen, het zwembad wordt opgestookt tot 20 graden, het grote bad. En het Lietsenbad wat erbij zit is 24 graden. Die temperatuur is natuurlijk ideaal voor mensen die het spierprobleem hebben, die de last van gewrichten hebben, die reumatisch binnen. Die gaan een trap die vrij geleidelijk het wetter in gaat. We hebben er een tillift. Voor mensen die in de rolstoel in het wetter maar dan kunnen ze maar een tillift in binnen. De orensport die we het hele jaar door doen, dat is dan het handboogschieten. Dat doen we in een sportcentrum aan de Splitting in de Rachten. Handboogschieten is een precisiesport, een concentratiesport. Waardoor zij wel regelmatig erop aankomen te maken van hey, hoe sterk ben ik. Die gaan meerdere soorten van bogenhak zijn. Hè, dat de meesten met minder sterke jerms, met jermproblemen, met spierproblemen, echt boogschieten kennen. Dat ze minder spierspanning hebben. Dus dat gaat heel mooi voor mensen met een handicap. 2 sport doen we in de simmer, dat is het zeilen en het kanoën. Die hebben Bergenmarkt hebben we een loods, dat is ons clubhuis, ons verdiependage hebben we dat maar neemt. Het zeilen, dat doen we op het Bergenmarkt, we hadden er 4-6 boten voor. En daar zeilen we mee, hangt er vanaf hoeveel mensen met er dan binnen die jongens. Op Tongelse jongens doen we dat van zonoren tot 10 uur, of jou het zien hangt een beetje van waar we kanoën begint in maaien. En dan gaat ze een beetje terug tot heel september. Meestal mijn handicap die het heel moeilijk het boord inkomen kunnen, want in zo'n boordstap is vaak wel even een handig ietsje. Dan heb ik nog een tillift, die leidt ik, heb je een haven daar vlakbij. En dan hebben we een tillift en dan kunnen we met de rolstoel zijn het boord tilt worden. In die verdiependage hebben we echt de theorieles van zeilen. Die hadden de lessen in knopen lezen en zo wat meer. Nou, die zullen ik nog wat ledenbroeken kennen. Dus je denken van wie wil graag ik meedoen. Dan kun je op je website kun je ziekje en dan kun je informatie vinden. vvast.nl. Of je kunt een e-mail sturen naar je voorzitter@vvast.nl.
En zo kreeg je even een hele mooie indruk van wat deze mensen al jaar doen bij VVAST. Dan is het dan nou ik tijd om daadwerkelijk even de award uit te reiken. En dat mij gewoon aan de voorzitter. Veel succes erbij. Je hebt nog heel mooie dingen. En ik doe er nou wat bij. Dat is mijn kaartje. Dan bel je wij me kunnen voor even. Ja? Komt heel klaar. Ja, we bestaan dit hier ook nog 40 jaar. Dus dat is een heel school. Zo, je bestaan dit hier 40 jaar. Meestal dan mij wel even een extra applaus te komen, want dat is net niks. Nee, dat is geweldig. En we gaan, ja, je moet een brood vrijwilligers hebben. Alleen een beetje ziel, dan gaan we wel zien vrijwilligers. Kan je hem nog een paar vrijwilligersbroeken, Hoekstra? We kennen wel een paar broeken, ja. Dus je bij de oproep, kom gewoon, we vrijwilliger bij VVAST, want het is gewoon hartstikke wichtig. Van hartstikke gefeliciteerd. Nou, dankjewel. En we wensen je nog een hele pruttige succes voor de toekomst. Je bent gefeliciteerd, je bent alle van hartstikke gefeliciteerd. En dan geven wij eens even zien dat we met Bouke, maar graag met de camera terug de zeel heen. Hè. En we kennen natuurlijk net zo'n prachtig joen houden zonder ik een prachtig mooie horeca-etablissement waar we dit aan houden. En als het goed is, ik zie Bouke net, maar volgens mij is het er wel. Ik ben er wel. Ja, inderdaad. Ja. Is Bouke. Ik ben er wel. Melle Prins. Zeker, we gaan zijn op zoek naar de gastheer van Van Dionne, want we zijn inderdaad live vanuit de Old Dutch. Ik ren even naar het orenkant van dit pand daar. Gaan we even naar de rustige hoeken daar, want Melle Prins is inderdaad de eigenaar van Old Dutch en hij zorgt ervoor, Van Dionne, dat wij je wijze kennen. Van Dionne heb ik heerlijk eten. Het is altijd even spannend voor een presentator om achteruit te rennen en dan helemaal om een cameraman mee te nemen en dan ik nog hopen dat er genoeg kabel is, maar dat komt ongetwijfeld goed. En we rennen hier het restaurant even in, want ja, het is net al in de zaal waar de uitzending bij komt. En dan gaan we hier Melle, goeie. Goeie jongen, hallo. Voor mij was het druk, want ik zie jij de hele jongen in weer in en nou toch dus ik maak even een drankje doen volgens mij. Ja, ik doe eens ook een drokken, hè, valt dat. Jim had druk van jongen. Ja, op zich wel. Hey, vorig jaar praten we met elkaar. Toen zei dus wanneer ben ik tevreden als ondernemer? Toen zei dus als uw gasten bij waarom binnen, dan betekent dat dat ik tevreden ben. Dus ik zou zeggen, hier binnen. Ja, in principe is dat een goed teken natuurlijk. En ja, we gaan natuurlijk meer gasten die waarom komen. Nu een drokke jongen van de jongen. Maar je hebt geen meer gasten dan verleden die volgens mij, hè? Ja, we gaan er nog wat bij stappen, want dan zijn ze er kinderen wel wat bij. Ja, wie moet verbouwen. Ja, die ben ik over te weten, ja. Denk erom, want ik had in ieder geval van die weer hoor, hè? Die bouwen we wat terug, hè? Dat komt goed. En Melle, hoe lang ben je nou bezig hier in de Old Dutch? Ik ben nou ongeveer, vanaf mijn 16e, dus 34. Nou ja, een mooi koffie hier is 18. En ik ben nu sinds begin januari, dus had ik de hele zaak van ons huid doen. Dus ja, nou aan het hier voor mezelf. Ja. Nou is horeca een pittig vak, onregelmatige tieren, et cetera. Wat dreeuwt hij nou om dit als ondernemer te doen? Waarom doet hij dit? Ja, ik ben erin groot geworden natuurlijk. En ja, het is gewoon, als je erin opgroeit, dan heb je er een beeld bij. En op een gegeven moment dan begint het te jokken of net. Nou, het begon nu wel te jokken. Ik had 2 zusters, die vinden beide helemaal niks aan. En ik dacht van ja, dat lijkt me mooi om er een zaak van de meidje wat leuk is voor groepsactiviteiten, bruloften, lekker hap eten. En als het dan echt druk was is en iedereen tevreden naar huis, nou, dan lees ik weer tevreden op bed. Dat roept me. Ja. We doen in de weekend altijd buffetten. Het is je van mij altijd smoordruk. Hoe fijn is dat voor een ondernemer? Ja, als je iets beziek je en het werkt, dan is dat natuurlijk een bevestiging van dat je op goede wij binnen. En zo viel het eigenlijk wel de laatste jaren. We hadden de laatste jaren heel druk. En ja, daar ben ik heel blij om. Ja. Ik ken steeds om je zinnen in wat is Friesland Old Dutch, Old Dutch, Old Dutch. Jij staat zelf weg dan, al die geruchten om die hennen? Ik de meeste zeggen dat er wel opraad wordt en in de positieve zin. Dus in die zin ben ik er heel blij om. En de kerst ik gewoon vernemen van alles. Meestal komen overal bij en goed teken. Ja, goed. Bedankt wederom voor de gastvrijheid dat we hier van de werkzaamheid en voor al die personeel. Want wij hebben hier van de heerlijk van de buffet genieten mochten. Ik wil wel de tomatensoep het recept aangaan. Je weet hoe het werkt, hè? Het recept loopt altijd in de keuken, hè? Nou, ben ik mooi klaar met Herman Douwen, met deze decepties sluit ik hier al. Nou, dat is in ieder geval duidelijk. We weten zeker dat Bouke van Joen net achter het recept van de tomatensoep komt. Tijd voor de volgende categorie, de volgende uitreiking. En dat is een hele wichtige ding, want we gaan prutte sporters in Noord-Friesland. We gaan prutte ondernemers in Noord-Friesland. Maar wat we ook in Noord-Friesland hebben, is een hele prutte mensen die op een of andere manier heel goed bezig zijn met cultuur. En daar ben we dan nou in contact komen. De uitreiking van de Opus Traaien en de Woordzang RTV NOF Cultuurprijs. De winnares van Vlien die kon je helaas net aanwezig wezen, dat was Atsje Lettinga. Maar ze had wel voor u zeggen een peteer gehad met een videobadje. Iedereen maar Atsje. Nou, helaas, ik kan er hier net bij wezen, die ik natuurlijk heel graag wil.
Want het is voor mij net spannend. Maar het is vorig jaar het heel spannend voor mij. Want ik was ergens hinnenleid en ik wist net wat. Dat ik ergens meer een hoek in stad. Maar de cultuurprijs, prachtig mooi. Wat heb ik ervan genoten. En wat een prachtige woorden binnen het Jimmy zijn. En wat een waardering van alles wat ik nog hier toen ik 2016 weer had. En nu in 2017 had ik dan zo naar de mooie woorden en alle projecten die erop stonden. En dan denk ik, hé, er komt wel een pruttel in. Want we zijn wel bezig met die belofte van Burgen. We zijn bezig met de Passion, iets van Waarden. Prachtig mooi project. Voor 2-3 weken heb ik de première in Woesterwaard van Bloedboom. Prachtige productie, binnen door. Dus wie met je kaartjes gaat, doe dat even. Maar ik maar alle andere dingen die ik neem binnen toen maar mijn cultuurprijs. Dus prachtig mooi. En wat had het me gebracht? Het had me vooral zelf heel veel energie gebracht. Om vooral trots te gaan met alles waar ik mee bezig ben, mee bezig ben en mee bezig wil. En wat heel mooi is dat ik goed ben in het verbinden van mensen. En het is fijn om dat een keer te doen. En ja, ik jou het nou echt. Eerst ik wel wat moeite mee alle mooie woorden te zien. Maar het andere hier ben ik dat steeds meer beseft. Dus dat had ik me gebracht. En werk ik al daarna. Dus had me geen werk gebracht, maar wel een prettig werk plezier en wat meer. Dus ik hoop dat degene die hier prijs in ontvangst nemen mij, dat die hetzelfde ervaren zullen, of misschien nog wel meer op andere dingen. Maar in ieder geval, ik ben het nog niet mee. En ik had nog niet erop. Dus ik dacht eerst van, hé, zoek hem deze keer wegkrijgen. Want dat die ook in. Had ik zo naar alle projecten en alles wat noemt is, dat niet ken. Nou, geniet ervan. Heel veel plezier man qua daar. En oh ja, waarom ik er net ben. Ja, ik ben bezig met de audities, net op dit moment, maar op het moment dat je in bed zit, ben ik bezig met de audities van een heel mooi maaitijdsevenement in Rietjerk. Daar doen we een wandelroute om het water binnen door de tijd, dat we precies 160 spelen. En dat krijgen we vervolgens in het lopen. Het is een project van onder de toer. En het stikt niet in het schaap van de toer. Nou, heel volle willen de groetnis. Hoi! Adje, groet me waarom. Jou wel een applaus en een Adje, want ze kinderen helaas van die jongen net bij waren. Wat fantastisch dat zij zo vertelt door haar passie. Dat is toch hartstikke mooi. Ja, en waar wint dan die cultuurprijs van het jaar 2000 Waar vinden wij en de jury die dat beslist heeft, had de arende eer dat diegene echt in het zintje willen zetten. Maar krijgt ze als Adje het arende eer. Daar heb ik weer hier voor vregen om dat uit te reiken. Waarvan wij denken, nou die kan dat best wel doen. En daarom wil ik heel graag een applaus voor de Utrechter. De kersverse burgemeester van Dantumediel, Klaas Agricola. Meneer Agricola, welkom. Ja, dankjewel. Ja, het is een standaard vraag, maar ik van jou weten, jouw eerste indruk, want jou bent van alle burgemeesters, maar krijg met mij wat collega's praat wel, heel kwaad hier. Ik ben heel kwaad. Lisa Sais, burgemeester van Dantumediel. En ik is, het gevoel is goed, het welkom is goed. En ja, ik viel nu thuis in deze hoeken van Friesland. Je komt binnenkort naar Van Waarden, ga ik lezen, om te wennen. Wij gaan te wennen in Van Waarden. En die zijn hier overal wijzen in. Maar in ieder geval destongenhuis, wat is onspruts, het plakspruts is aan. En zo hebben we besloten om naar Van Waarden te ververen. 1 december ben je begonnen, 6 weken onderwijs. Wat ga je de eerste weekend doen? Wat doet een burgemeester de eerste weekend? Nou, de eerste weekend beziekt de burgemeester een soort mensen. Krijg ik een soort mensen op bezoek. Maar het is vooral lustrie. Hoe zit de zaak in elkaar? Hoe zit de verband in elkaar? En daar heb je als nieuwe burgemeester 100 dagen voor. En na 100 dagen dan moet je weten hoe de harsen erin en hoe de zaak in elkaar zit. En dan kun je volop aan de slag. Dus het is nu nog een beetje warmer in. Juist daar heb je de kennismakingsspeech aan. Ben je zenuwachtig? Nee. In die zin van, ik ben 18 jaar wethouder geweest. En toen ik mijn eerste speech als wethouder houden moest, toen was ik wel zenuwachtig. Maar ik ben er nou aan gewend. Maar natuurlijk, er is altijd wel een beetje gezonde spanning. Je refereert in je speech zo wat is Friesland, de samenwerking met Tietje Extra-deal, 8 karspelen. We moeten misschien wat onder krimp, want dat is de conclusie die ik er wat uithalen. Remt die krimp al een beetje oud? Want ik ben er misschien wel een beetje klaar mee. Nou, in die zin van, het is natuurlijk wel zo dat hier gebeuren heel mooie dingen. Als ik zorg de aantal inwoners van Dantumediel is het oude hier best tegen. We moeten dus het uit aanpraten. Er gebeuren hier een heel soort goede dingen in Noordoost-Friesland. En daarom is het belangrijk van dat wij als alle gemeenten nou nog de fjouwer
in Noord-Eerst, maar ik als gast met het sterkste deel. We moeten zien dat we best spreken mooi met elkaar zwaar dat het je goed werken, wennen en recreëren is. Zo, punt zetten. Zullen we maar bekend maken waar die cultuurprijs wint? Nou, dat gaan we doen. We doen het ook bij mij het scherm. Dus ik wil je verzoeken om bij mij komen te staan. Ik activeer het scherm in ieder geval. Dan mij er een beetje een ijsding in. En dan ga ik jou vragen om de hand erop te lezen. Daar gaat er. Want de winnaar die zit je niets vermoedend in de zaal. En weet dus net dat hij of zij de cultuurprijs 2000 winnen gaat. Maar waar is het? Er binnen vraagtekens die nou naar voren komen. En er komt zometeen Ian Namme. En die wint de cultuurprijs van 2000. En dat is dit hier. Wudden Anke Bielsma. Oh, Anke. En dat is het mooie, hè. Ze weet het net. En in één keer juist dat gezicht. Die denkt, nee, wat gebeurt mij hier nou? Anke, waar gaat hij te fietsen? Kom erbij, Anke. Fijn dat je er bent. Ja, ik jou het woord aan uw burgemeester. Nou, van harte gefeliciteerd. Je doet een heel soort. Ik heb begrepen, nu ben ik de vrouw van de garnalenfabriek. Je ben ik de vrouw die de dag van het wat organiseert heeft. Maar en daarnaast op cultureel gebied presenteer je zo'n ding. Nou, en dit is een volle meer, te volle op de niet. Maar dat zijn dingen die me bijbrengen binnen. Maar in ieder geval, hartelijk gefeliciteerd met deze prijs. En ik wens je nog een grote succes. Ik nood lauw dit hier culturele headstart van Europa is. Nou, daar profiteren wij. Ik ga er een beetje mooi. En cultuur is verschrikkelijk belangrijk. Want cultuur bindt en verbindt mensen. En het is een stukje eigen identiteit. Wat voor ons heel erg belangrijk is. Van harte gefeliciteerd. En ik wens je nog een heel soort succes. De winnaar van de cultuurprijs 2000, Anke Bielsma. Ja, nou ja, ik zou je jongen even lekker uit eten. Dat had dingen, want we hadden die binnencommissie. Ja, ik ga je heerlijk eten. En nou steek je maar deze waardering in hand. En dit vind ik vanzelfs geweldig. Schrok dus? Nou, ik ben helemaal perplex. Dat weer het mooie. Artje vertelde het al in het filmpje. Die wist ik net wat haar ook aan. Maar ik denk, nou, dit is toch echt wel mooi. Ik hoor die reactie, krijg ze in. Wat voor betekent het dit? Zo'n waardering voor jou? Ja, ik vind het vanzelfs hartstikke mooi. Lekker goed als alle ondernemers hier zitten, ben ik echt cultureel ondernemer. En dat betekent dat je altijd maar weer schemaat dat het al je slaagt. En het is een grote waardering dat het publiek waardeert wat ik maatje en wat de mensen mij maatje. En vanzelfs, ja, maar het is maar een mooi plakje. Ja. Daar hoor ik die aan. Helemaal goed. Geniet van de eer. Jou wonen volgens mij daar nog wat aan tafel hier, begrepen? Nee? Haar wel zijn. Oké, ja, ik moest je nog, maar dat haar wel gewoon inderdaad, dat stukje. Succes met die verdere projecten. Meneer Agricola, bedankt voor de uitreiking. En ik wil nog heel graag een heel groot applaus voor Anke Bielsma. Want zij wint de cultuurprijs 2000. Ja. En dan gaan we wat spannends doen. Want we gaan als lokale omroep toch wel iets doen dat we denken van nou, daar gaan we eens even zien of we daar wat meesten mee binnen kunnen. Want dames en heren, ik zou heel graag willen, en dat is ik vooral voor de meesten thuis, pak jouw smartphone er even bij, want we gaan de Noord-Eerst Friesland quiz doen. En met die Noord-Eerst Friesland quiz gaan we bepalen wat het meeste wit van Noord-Eerst Friesland. Ga nou naar onze website rtvnof.nl/quiz. Dus rtvnof.nl/quiz. Het mij op zijn Engels, of sorry, zijn Frans, quiz. Of het mij gewoon op zijn Nederland, quiz. Als je ermee heen gaat, dan kom je op een speciale pagina uit en daar kun je dan de quiz mee opstarten. Sameteen ga ik 15 vragen stellen. En die 15 vragen die gaan over Noord-Eerst Friesland. Kennis van Noord-Eerst Friesland, de actualiteit van Noord-Eerst Friesland, de actualiteit wat er aan het hier gebeurd is. Na die 15 vragen, dan weten wij hier in de zaal en van de mensen thuis wat het meeste van Noord-Eerst Friesland wit. En dat doen we net om en nog, want we hebben een prachtige prijs, want dat hoor ik nog even als verrassing. Maar als je mij doet, dan maak je daar dus kans op. Sameteen komen er dus 15 vragen voor de meesten thuis. En dat goede is ik hier in de zaal en sowieso hier. Ik lees ze op. En je krijgt telkens 3 antwoordmogelijkheden.
Als ik die 3 antwoordmogelijkheden joen ha, dan verschijnt die vraag ook op jouw schermpje. En als jou dan binnen 10 seconden jouw antwoord intoetsen, dan betekent dat we op dat moment jouw antwoord verslaan hebben. Dus wacht je tot het hier begint en de vraag komt op jouw scherm op het moment dat ik alle 3 antwoorden voorlezen ga en de tier begint erin. En de 16e vraag, dat is een benaderingsvraag, want we kunnen ons voorstellen, Samartien, dat komt helemaal goed. We kunnen ons voorstellen dat er misschien mensen helemaal bovenaan eindigen met hetzelfde aantal. En dan jouw de benaderingsvraag uitsluitsel. En aan het einde, dan vul je ook je naam en je telefoonnummer en wemplak in. Want ons weten we nog net wat je binnen. En dat maar binnen 2 minuten na aanvang van de quiz. En uit alle heegste scores loeken wij dan vervolgens 1 winnaar. rtvnof.nl/quiz. Daar kun je dus heen gaan. En ik zie dat er al een hele prutte mensen inlog binnen. Het is belangrijk dat je daar dan no net tag in. Want je gaat nog een paar seconden en dan beginnen we met de quiz. En ik wens je hem alweer heel veel succes. Het tempo leidt heeg, want het zijn 15 vragen. En we maken nog 2 categorieën uitrekken. En ik ben heel benieuwd hoe het gaat. Ik zie dat er aardig wat mensen binnenkomen, dus dat komt helemaal goed. Mensen, ik wens je hem alweer heel veel succes. De eerste vraag is: welk dorp in Verwedradiel telt het hoogst aantal inwoners? Is dat antwoord A, Verwerd? Is dat antwoord B, Marm? Of is dat antwoord C, Halm? De tiert rent no. De tiert rent no. Ik heb helaas nog geen tiert, maar de tiert die rent wel. En ik weet dat de regie maar hier, ik heb er op het scherm hier, daar doen we de anderen nog net mee, dus hier heb ik geen beeld. Maar je kunt het altijd nalezen op je scherm. En daar komen de antwoorden binnen. Het goede antwoord is Halm. Ja, het eerste punt is binnen en zo werkt het dus. 61% hier goed. Volgende vraag. Hoe heet de schaatsvereniging van Kolm? Is dat antwoord A, Iersclub Lietsbegin? Antwoord B, Iersclub Concordia? Of is dat antwoord C, Iersclub Strijdlust? Je maakt 10 seconden, die gaan no in. Wat is het goede antwoord? Toetseling. Nog een paar seconden. En de tijd is voorbij. Het goede antwoord is Concordia. Antwoord B. Helemaal goed. Antwoord A is de Iersclub van Jennewoord. En antwoord C is die van Engwerm. Ik zie een pruddemeester al helemaal blij worden. Het komt goed. Vraag 3. Welke bekende voetballer voetballen ooit bij de Harkemasse Boys? Is dat antwoord A, spits Martijn Barto? Antwoord B, keeper Erwin Mulder? Of is dat antwoord C, middenvelder Geert Arend Roda? En je tiert rent no. 10 seconden tiert om het antwoord in te toetsen. Daarna wordt het antwoord op slot zetten. Vul hem snel in. Nog een paar seconden. En de tiert is voorbij. En het goede antwoord is Martijn Barto. Vraag 4. Stichting Monumentenbehoud Dongeredeel had zo'n moens onder haar beheer. Hoe heet de moene van Holvert? Is dat antwoord A, de Hoop? Antwoord B, de Gans? Of antwoord C, Windlust? 10 seconden. Vul het antwoord in, omdat het tijd voorbij is. Dan wordt het vaststeld en kan het net weer. Het goede antwoord is de Hoop. Antwoord A. Ja, ik hoop dat je hem thuis zo'n succes hebt. Je wordt aardiger op de raast. 46% van iedereen die mij doet had het goed, dus dat valt al wat zin. De volgende vraag is vraag 4 en we tempo gooien we naar omhoog, dus wees erbij. Sinds welk jaar is het dorp Broeksterwoud zelfstandig? Is dat A, 1938? Is dat antwoord B, 1949? Of is dat antwoord C, 1964? Komt-ie. Die het rent. Welk antwoord doet ze jou in? Sinds welk jaar is het dorp Broeksterwoud zelfstandig? A, B of C? De tijd is voorbij en het goede antwoord is C, 64. Daar wordt een punt gescoord hier. Gaat hartstikke goed. Vraag 6. Burgum is het hoofddorp van Tietjerksterdiel, maar wat is de slogan van het dorp? A, Burgum docht meer. B, Burgum kin meer.
of C. Burgum had meer? Wat is het goede antwoord? Burgum doet meer, Burgum kan meer of Burgum heeft meer? A, B of C? Doet ze het antwoord no in? Nog 2 seconden. En ik zie er een hele prutte goede antwoorden voorbij komen. Dat is natuurlijk Burgum heeft meer. Ja, hier gaan we net zo vol om, want 81% hier goed. Dus hier maakt je het verschil nog net. Vraag zo'n. Uit onderzoek is bleken dat woordvriezen in ieder geval tot de jaren 60 van de vorige eeuw gemiddeld lietser en dat ik minder intelligent wien als klaaivriezen. Maar waar kwam dit terug? Kwam dit terug antwoord A, jodium tekort, antwoord B, vitamine tekort of antwoord C, terug grondvervuiling? De tiert rint. 10 seconden tiert om het in te toetsen. Zwaar je ervoor dat het binnen de tiert fastlijn is? Want anders kun je het net maar invullen. Waar gaat er bij de prijs van terug? En nou doen we nog een keer die 10 seconden. Die gaan hier in ieder geval nog een keer in. Als goed is, kan je nou het antwoord in toetsen. Ik zie er met mijn vinger even naast. En volgens mij is nou zo wat de tiert voorbij. En het goede antwoord is... jodium tekort. Ja. Vraag 8. Johan Zuidema uit de Westereen wie profvoetballer. Maar ook international. In jongetje 74 helle hij zelfs het Grutte Oranje. Hoeveel interlands spelen hij? A. 2. B. 3. Of C. 4. Je kunt het antwoord no intoetsen. 2, 3 of 4. Wat is het goede antwoord? We zullen zien. De tijd is voorbij en het goede antwoord is... 2. Oh. De meesten hier in dat fout. Dus als je dat goed had, dan ga je het verschil maken. Vraag 9. Een bekende Frieske tuinarchitect, geboren in Dokkum, ontwierp onder andere het Westerpark in Ljouwert en de tuin bij het gemeentehuis van Tietjerkstradiel. Zijn namen weer. A. Lucas Pieters Roodbaard. Antwoord B. Gerrit Vlaskamp. Of antwoord C. Frank van Dijk. De tiert rent no. 10 seconden tiert om het weer in te toetsen. Je wil er al bij elkaar voor zijn. Dat lijkt me net de bedoeling. Want dan win je natuurlijk nooit die prijs. Dat komt net goed. Nou, per seconde. Vul hem snel in. Het goede antwoord is antwoord B. Ja. Vraag 10. We naderen het einde. Ik hoop dat we het goed doen. Want waar wint binnen je die prijs? In hoeveel gemeenten binnen kanaal 30 en RTV NOF officieel actief als lokale omroep? Is dat antwoord A, 3, antwoord B, 4 of is dat antwoord C, zo'n? De tiert gaat no in. Binnen de 3, 4 of zo'n? En nou per seconde zwaar je ervoor dat het op tiert in toet staat. Dan mag het goed komen. Het goede antwoord is... 4. Ik vind het wel mooi om te zien, want een hele volle meest niet denk ik dat we in zo'n gemeentes actief zijn. Ja, dat vinden wij als vrijwilligers natuurlijk wel een heel mooi compliment. Dus dat is toch wel fantastisch. De volgende vraag. Wanneer moeten de inwoners van de gemeente Dantumadiel naar de stembus staan voor de volgende gemeenteriesverkiezingen? Is dat antwoord A, zo'n maart 2018, antwoord B, 21 maart 2018 of antwoord C, 21 november 2018? De tijd rent nou. 10 seconden, die rennen nou. Vul ze gauw in, zo'n maart, 21 maart of 21 november. Nog een paar seconden. En de tijd is voorbij. 21 november is mogelijk de datum dat wij voor de negen gemeente van Noord-Friesland gaan. Maar het goede antwoord is no, 21 maart 2018. Antwoord B, want dan wordt Dantumadiel naar de stembus officieel al vastgesteld terug de kiescommissie. Vraag 12, we zijn er bijna, dus als het goed gaat, hou dat vol, druk de goede antwoord in. Vraag 12. Op 16 december 2017 won het wengedeelte van het lichtpunt in Kolmersweg troffen een ontzettend volle brand. Hoeveel yield wanderde de aanstaande weken inzamelen via CBS de stapstien in Kolmersweg en wie bestemd voor het lichtpunt?
Is dat antwoord A, 3750 euro? Antwoord B, 4400 euro? Of is dat antwoord C, 5300 euro? De tier gaat no in, 10 seconden. Hoeveel hellen die basisscholen op voor het lichtpunt? Wat biedt een verschrikkelijke brand. En wat een mooie geste weer. Nog een paar seconden de tiert. En de tiert is voorbij. En natuurlijk moest het heegste antwoord wezen. 5300 euro. En mij vanuit de zaal een heel groot applaus voor iedereen in en rond Kolmen-Zwerg die dit mogelijk maken had om die 5300 euro bij elkaar te sparen. Ja, je wordt net zo hard applaudisseerd, want iedereen zit je met die smartphones en die had natuurlijk net de handen vrij om te klappen. Dus dat snap ik. Vraag 3. Hoeveel bregen willen er op dit moment door de provincie Friesland renoveren die over de Stroobosser trekveert lezen? Antwoord A, zo'n. Antwoord B, 8. Of is het antwoord C, 9? Gooi hem gong. 10 seconden. A, zo'n. B, 8. Of C, 9. Vullen we in binnen de tiert. En ik hoop dat je de goede serie volhouden kennen. De tiert is voorbij. Het goede antwoord is antwoord zo'n. Ja, antwoord A, zo'n bregen. Ik maak door die hier en nou heen waar we kolom uitkomen. Ik merk het dagelijks, maar ik hou de oren brengen, jongen. Het wordt hartstikke mooi. Vraag 4. In welke categorie is RTV NOF de oranje 3 keer achter elkaar nomineren geweest bij de Lokale Omroep Awards? De beste producties voor lokale omroep in Nederland. Wie dat A in de categorie nieuws en actualiteiten? Antwoord B in de categorie crossmediaal of antwoord C in de categorie radio. Vul hem nou in. 10 seconden de tiert. Nieuws en actualiteiten, crossmediaal of radio. Op 1 seconde. Ik hoop dat het jullie in de zaal goed gaat. Als je meestal angstvallig mij drukken, dat komt vast helemaal goed. Het antwoord en de Bibbelzak Rutskop bij antwoord B. Crossmediaal, 3 keer achter elkaar en de eerste 2 keer wonnen we Mac en winnen we de beste van het land. En wat winnen we de Grutskop. En de laatste gewone meerkeuzevraag is dit. Op welke etherfrequentie in de loft, dus op de radio, is RTV NOF net te beluisteren? Is dat antwoord A 104.8 FM, antwoord B 100.3 FM of is het antwoord C 100.8 FM? Gooi hem gong, 10 seconden in. 104.8, 100.3 of is het 100.8? Doet ze in. Daar ben we net te beluisteren. Het goede antwoord is antwoord C. 104.8, dat is de zender die je pakken kan in Kolm en omstreken. De 100.3 is dan wat en omstreken. En 100.8 die is van onze collega's van RTV Radio dus, kanaal 30. Dus zeker een etherfrequentie waar je ook op afstem maakt. En natuurlijk de bekendste 100.0, de bekendste frequentie van RTV NOF. Dat weer in de 15 meer keuzevragen. Maar we gaan nog 1 vraag te gaan. Want stel je voor dat we een ex-eco hadden, een bepaalde degene die het meeste er dichterbij zit. En binnen dat ek liekevolle, dan gaan we daar nog uit lotjen. Het is een iepen vraag. Sametien hij hem 10 seconden tijd om een getal in te vullen. En degene die er dichtst bij zit, krijgt dus bij een gelijke staan de prijs. De vraag is, hoe kan het goos? Hoeveel meewerkers zijn er op dit moment actief bij RTV NOF? Dus net alleen nog van jongen bij dit project. Maar hoeveel mensen staan er op de vrijwilligerslist? Want het zijn alleen maar vrijwilligers voor RTV NOF. Dat mag dus een getal wezen. Je mag hem invullen. En als je hem die invult, is het belangrijk dat je de knop die eronder staat ook indrukken. Om het te versturen. Want pas als je hem dat in hebt, wordt het antwoord bevestigen. Die 10 seconden die gaan nou in. Hoeveel vrijwilligers? Toets het in en druk op de knop daaronder ter bevestiging. Nog een paar seconden, weer snel. En dat wie hem. Maak een heel groot applaus voor hemzelf en voor de mensen thuis voor de RTV NOF quiz. En zoals je hem zien kennen, wat er manmachtig stemt hier achter bij mij in de zaal. Het gejuich hier naast mij, hier achter mij, heel vaak op, heel vaak de hand omheen. En dan geven we een beetje naar voren te halen, dan kan even een PM's inderdaad. Dat is al een keer wel live televisie. En even zeggen, toen ik we zeggen, de uitslag van de quiz. We komen eraan nog even rond, want we gaan nou even 10 nodig om alles te bereiken in
Alles moet even uitrekend worden, de computers moeten even hun werk, want het gaat natuurlijk al een keer digitaal. Dus je zegt, het gaat toch hartstikke snel dat digitaal gaat. Helaas in dit geval net, we moeten het even handmatig doen. En daarom komen we even gewoon op een stukje vertier hier in Zeelencentrum de Old Dutch. Dat is iets aan meteen, terwijl het bier net op de groef valt, want de man had hartstikke gezellig. En het heeft er niks, dat kennen we al een keer op deze prachtige mooie jong. Achter u staat, als het goed is, zo meteen klaar op het podium. Voor je op het podium, ja, dat is voor de meesten achter inderdaad. Ik zit nog even naar links en het mag nog even een laatste microfoontje maar er een opzetten worden. Ja, klaar. We zijn in ieder geval blij dat je man mag mooi inhouden met de quiz. Zometeen dus de uitslag van deze quiz. En degene die thuis mooi spelen had, geven sowieso even dan contact moeten nemen. Zometeen geven we dus die winnaars bekend maatje. Ja, dat is live televisie. Je mag soms wel even wachten. Dan moet er even een headsetje op, dan moet er even wat gebeuren. Want ja, ons dat verstehen we net en dat is natuurlijk wel hartstikke lastig. Je had mij misschien wel even een gelegenheid om even, gewoon correct even, we zien hier nog jasje te loeken. Was, we even nog jasje te loeken. De stokkaren weet ik. Mag ik die krijgen even het vregen? Jazeker. Hoe jammer voelt het nou dat Jan het won had? Ik geef er niks van. Doe jij er niks van? Hoe jammer voelt het nou dat Jan het won had? Nou, mooie jongen. Maar hij won domper. Dat is wel een domper, of net? Ja, want Jan Roelof had net hellen. Maar word je ook gewoon trots, denk of net? Nou ja, maar de trozenpeert €1 in dieren in de stokker en dan wordt er op Bordeaux stemt. Dat is net leuk. Nee, maar het kan gebeuren natuurlijk. Hè? Ik bedoel, het wordt natuurlijk een verkiezing en nominatie, hè? Ja, maar even hoe je raast werd achter. Ja, maar dat is zeker. Het is mooi dat Jan een helper de fans had. Hé, dankjewel. En net de moerdzakje laten vanzelf, hè nou, of net? Valt het eerder plat voor. Helemaal prima. Ik heb begrepen dat uw entertainment voor op het podium klaar staat. Het is voor mij lekker spannend als voor de meesten in de zaal. Ik ben Suus en Truus. Ik heb geen idee wat ze doen gaan, maar het zal vast hartstikke leuk worden. Graag je woondag van Suus en Truus. Nou, dit kan wel wat loeren, Jer. Wie binnen Suus en Truus? Alle hier een applaus, jongens. Ja, we binnen hier voor het promoteam binnen wie Suus en Truus. En mijn zuster had wat regeld, dus we beginnen even jaren, ja? Nou, kom ik uit het westen van het land. En ik heb begrepen dat hier een soort van meanskip is. En nou ben ik geïnspireerd door Jelle Boerema. En Jelle Boerema ben ik tegengekomen op internet. Ja. Hé, Suus, is zo echt nou een toespraak? Die Bouke had ook al stapvolle lult. Het doe nou even. Ja, het is alleen maar praten, hè? Oh, ja, maar hoe wil je het dan doen, man? Ja, toe. Oké, Jelle Boerema van Noordoost-Friesland, die zegt dus, die heeft een uitstekend vestigingsklimaat. Het biedt volop ruimte om te ondernemen en ondernemers zijn van harte welkom. En toen dacht ik, nou laat ik eens op bezoek gaan bij de Wester 1. Doe nog even. Wat? Ja. Hey, ik ga die even kappen. Het is hartstikke mooi, Jelle Boersema, mooie termen. Hartstikke mooi, maar we gaan promo op een orenmanier. Nee. Ja, doe wist wat ik bedoel. Nee. Doe wist wat ik bedoel. Ja, want we binnen hier om te sporten. Dus we gaan ook echt wel sporten, ja? Maar ik haat sporten. Ja. Ja, en Jim blowen net zitten, hè? Jim, kist me even helpen, mijn schoen? Ik ken hem net bij, jong. Hè? Och, man. Ja, het mag even op blote voeten, ja? Want, de muziek in oren. Bist du bijna klaar en Jim kennen alle je steen. Want we gaan net zitten, meneer Jelle. We gaan net zitten en de wethouder, toen zit ik nog op die dikke grond. Al je steen. Meneer Vriezen, deze jonge Ruud, die is even steen. Ja, ook dit is een man. Nog geen stek hoor, even dansen. Ja, willen jullie even klaar voor? Dit zucht er nog een beetje stierbeeld, hè? Zijn we er
er klaar voor? Oké. En ben je er klaar voor? Kom maar mij. De been omhoog, Jer. De been omhoog. Ja, meneer. Die benen. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Ja, en I like to move it, move it. You like to Dat gaat beter. En schaatsen. I like to move it, move it. Ja, schaatsen, echt een Friese meisje. Hartstikke, ja, jongen, kom. En hier ben ik eens. Hallingen, ik zoek Hallingen, Alfredje. Zie ze toch nou? Die meisje, dit zijn sportersondernemers. Doe dit geen berenburg, man. Jij hebt zulke lekkere limonade. Zij dronk Ranja met een rietje. Nou, dit keer net. Sorry, mijn excuses, Jer. Maar we gaan gewoon weer verder, Jer. Want ik zeg nog niet zweet. Zwet hier nog nooit te holen. Ik wil zwetsen. En... Ja, meneer. We gaan even springen. Ja, ben achter. Stop. Nou, ga maar eens zitten, dit. Ga maar even zitten. Wat doe je dan nou? Ik heb er geen kracht voor. Doe ik haar. vind het echt zo vreselijk, sporten. Ik heb zere benen. Ja, dit keer net. Tjuggen, binnen we bij een sportgala. Doe nou even. Ik ken het niet, ik vind er niks aan. Ja, dit is toch slecht, hè? En binnen we sporters hier en ondernemers, dan maakt het toch... Kom op, zus. Ik wil die spieren. Ik wil die spieren, viel je. Hè, viel die spieren, man. Viel die spieren. Oh, je niet een brok spier. Hè? Meer vet. Bloos je stil. Bloos je stil. Nou, ga maar weer bij dan. Ja, dit is toch niet het. Oké. Je mag even mee. Ze mag toch maar terug, hè. Je met Pieter Wilkes. Nou, die zong je het eind van elke virus is het maar weer om. En kennen jullie met de tekst, jongen? Het eind van elke virus is het maar weer om. Het eind van elke... Ik ken het niet. Ik zongen jelle, jong. Het eind van elke virus is het maar weer om. Oh, sorry, zus, kom je. Ik voel het veel wel in, jong. Zus, best hè? Als ze komt, zorg ik hem even. Oh, zus, kom. Gewoon even kom, hè. Kom, jong. Man, ik ben zo jong. Oh, zus, kom hier op het podium. Net bij die man, jong. Net bij die man. We winnen als promotie, maar net voor dat promotie, hè? Dat is een oren. Ja, sorry, hè? Ja, ik ken het. Ik ken het, hè? Even wat ben jij? Kom. Dit gewoon is echt wel lekker, hè? Dit is echt wel mooi, hè? Nou, nee, dit ken. Straks op een joenen. Ja, dan komen we nog even. Hé, kom. Hey, adres even. Ja, kom. We gaan hier. Hé, gezellige joen nog vieren. Ga je met de benen traint? Hartstikke mooi. Oh, helemaal goed. U pakt toch die koffer? Hé, veel plezier, hè? Dit wie even was de oorserien, hè? Tot ziens.
Nog mooi man. In ieder geval, de joene is lang, de joene is warm hier in het hele centrum de Old Dutch. En Suze, Truus, die brutsen, ja, letterlijk en figuurlijk. Ja, de Kate, De tijd hebben wij even nodig gewoon om even de winnaars te bepalen van de quiz. De quiz die we krijgen hier bij RTV NOF. En ik heb begrepen, en dat kreeg ik dan even binnen via meneer, want zo doe je dat het in Burgers, dat de winnaressen binnen. Want ik ga ervan uit dat het draaien binnen Aafke Nienke Geken. Die zit hier in de zee. In je speler begreep ik Aafke Nienke Geken. We zitten hier in de zeel. En dan ga ik even zien, waar zit Aafke Nienke Geken? Ik zit daar helemaal in hoek en hand mee in. Dan staat het lampje in dus rennen wij heel voorzichtig die kant even uit. Aafke Nienke, waar best? Daar best. Maat je hem nou maar zien twaan? Het maat voort mij zien twaan. Ik meen dat het niet in weer, maar dat heeft er niks. We gaan gewoon even, ken al een keer. Belinda, kom er ik maar bij. Dames, ik ga draaien. Waar is nou Aafke, waar is nou Nienke? Nou ben ik... op die manier. Dus dat is Aafke Nienke. Ja. En dan bist ook? Geken. En je hebt stiekem maar zijn twaan de quiz invult. Ja. Hoe moeilijk weer dat? Maar sommige vragen winnen wel wat moeilijk. Nou, net al een keer, want je bent winnaar worden. Dus dan ga je het hartstikke goed in. Ja, we lezen een heel soort kranten. En we zijn heel betrokken en we hebben een goed netwerk. Nou, dat is goed. Ik woon prut op RTV NOF, hè, RTV kanaal treden. Dat is dit al het lokale nieuws. Dat ben de site van wijze. Maar je wil hem even een blomkom bieden en een prachtig mooi vleespakketje van Weidenaar. Die ga je hem helemaal verzinnen. En ik heb begrepen dat je, dat jij ik dan weer even mooi op het eerder, alle 15 vragen goed had. Dus daar moet je wel voor applaudisseerd worden, meisje. Alle 15 vragen goed. Helemaal prinken. Prima. Maar dan hebben we nou nog degene die thuis mooi dieren, want er wie ik een aantal mensen die thuis mooi dienen. Volgens mij ettelijke honderden ga ik live mooi dienen. En ik heb begrepen dat, en ik hoop dat ik hier even één keer zie met Sissevol. Dankjewel. Dirkje Dijkstra uit Oud-Woord hier maar liefst. Ik trek je vragen goed. Do hast ik gewoon bij de quiz. En het komt helemaal goed. Dan krijg ik een prachtig mooi Weidenaar pakketje. Komt die kant uit. Maar neem even contact met die op. Want het goed is als je een e-mailadres en telefoonnummer invult op het formulier. Dus dat komt helemaal niet wat. Dirkje, van harte gefeliciteerd. En dan is het noteerd voor nog de volgende uitdrukking. We gaan nog 2 categorieën dit seizoen. En dat is dus, ik maar even stiekem bijpakken. De Helleman Notaris onderneming van het jaar. En dit zijn de volgende genomineerden. Bosgraaf BV uit Huddegriep. Bosgraaf BV is al meer dan 50 jaar een begrip op het gebied van tuin- en parkmachines, ruitersport, paardentrailers, aanhangwagens en mechanisatie. Het familiebedrijf in Huddegriep heeft 3000 vierkante meter winkeloppervlakte. Met een team van 16 ervaren vakspecialisten wordt er hard gewerkt om de klanten van het juiste advies te voorzien. 240 zonnepanelen en LED-verlichting zorgen voor een elektriciteitsneutraal pand. Bosgraaf BV, een modern bedrijf met ouderwetse service. Weidenaar uit Dokkum. Dit familiebedrijf is 90 jaar geleden opgericht. De 3e generatie staat nu aan het roer. In de worstmakerij wordt de Friese droge worst gerookt. Deze ligt in meer dan 800 supermarkten. Daarnaast worden lekkernijen zoals zeeuwspek, grillworst en grove boerenleverworst gemaakt. Weidenaar verzorgt ook vers vlees voor supermarkten, zowel biologisch, regionaal als lokaal. 50% van de energie in de fabriek komt uit eigen bronnen. Persoonlijk contact, kwaliteit en ontwikkeling zijn belangrijk voor Weidenaar. Mulder Agro uit Kolmerswaag. Dit is een familiebedrijf welke 85 jaar geleden is opgericht. De 5e generatie Mulder dient zich aan. Er werken in Kolmerswaag 12 personen, verdeeld over de buitendienst, winkel, logistiek en de administratie.
Hoofdactiviteit is de verkoop van diervoeders, strooisels, bedrijfsbenodigdheden en duurzame meststoffen. Mulder Agro geeft cursussen en lezingen over een beter bodemleven en is bij Culturele Hoofdstad 2018 een belangrijke deelnemer op een Europees congres over bodemvitaliteit. De 3 genomineerden voor de onderneming van het jaar. Ja, en ze staan hier naast me op het podium. Ja, Greta, dus zei het, ik ben net zo heel zenuwachtig. Ja, toch wel een beetje. Ja? Waarom is er dan zenuwachtig voor? Ja, het is wel een lange jongen. Je zit er wel een tijd te wachten. Wie ben je skerig? Ja, want de grootste categorieën die bewaren je voor het laatst natuurlijk. Ja, nee, zo mooi is wat. Hey, en ik vind, Jim ben echt een begrip. Hè? Ik ga gaan skoffen, moest ik naar mijn werk, altijd terug de grieptaat, nou wat minder helaas. Maar hoe ben je tot een begrip komen? Hoe wordt een bedrijf een begrip? Wist u dat? Wat is het succes daarvan? Ja, ik denk dat een bedrijf een begrip wordt door elke dag weer service te leveren. En als team mij zijn hand voor onze klanten te gaan. En op een lange termijn, we bestaan meer dan 50 jaar. En dus elke keer, we denken echt lange termijn. Geen kwarte termijn. En als team, mij zijn hand door het. Ja. Hoe groot is het team ongeveer? Want ik zeg een pruddermeester voorbij komen. Ja, we zijn met 16 man in totaal. Ja. Mooie ploeg. Prachtig ploeg. De meesten zitten hier echt, dus helemaal goed. Ja. Ik maak het net langer, want ik wil die net langer in spanning houden. Succes. Jouke, een beetje namens Weidenaar. Ja, klopt. Wat is je lekkerste worst? Ja, dat is persoonlijk, hè, maar we hebben bekend van ons Frieske drooggewijst. En die is oerl bekend en altijd hoogboot gewild. En ik ben altijd welkom op een feestje, want ik neem altijd een jasje mee. En, Waar is het? Waar is het? Waar is het? Maar ik mocht het nog met mij in wie sluikreclame. Oh, dat is sluikreclame, ja. Ik wil even in de camera's en jongens. Sluikreclame. Een genietmomentje, wij naar jasje. Helemaal goed. Hey, soms klinkt het dat ik dat filmpje zeg alsof je hem vlees op mij uitvinden. Ja, we zijn er altijd mee bezig om altijd het beste naar boven te halen. Altijd weer iets nieuws bedenken en zo zijn we altijd bezig. Het naaiste wat we nog betocht hebben, we gaan eens op reis, hè? We gaan eens richting Zuid-Europa. En dan zijn we nog maar een nieuw jasje hebben. Een beetje Fries en een beetje Spaans. Dan gaan we de Frieske verjaard van maken. En dat is echt een beetje het vakantiegevoel in Friesland. Nou, mooi kent net nou. Nou, daar houden we het bij. We hebben ook nog in de camera zien, dat is helemaal goed. En de trainer Mulder Agro. Ja, ik zo'n begrip denk ik, hè. Hoe ben je hem zo'n begrip worden? Hast daar enig idee van hoe wil je een begrip? Nou, toch heel lang je werk goed proberen te doen. Nou, dat ga je hem volgende meer wel dienen. Ik vraag je me aan, ik dan wat zorg op je website en die filmpjes wat zorgen. Het is misschien wat lastige vraag, maar steen je hem als diervoedersproducent of als leverancier echt op de basis van een nieuwe ecologische generatie? Doe je hem daarom mij? Dit doen we denk wel om mij, want dat is juist op het heden. Er is een enorm stuk bewustwording op het gebied van voeding. En wie mij boeren, wie ben talleverancier van boeren. En ik denk dat er de komende tijd een hele grote verandering gaat in de goede zin van het woord. En wie mij er graag om mij doen, wie proberen dat ook te promoten, zeg maar. En de merkste stuk bewustwording bij de mensen, dat is ook Rieselijk gaande. En dat proberen we te promoten. Ja, dat doen we actief om mij, zeg maar. Nou, het valt op, dus dat werkt het dan in ieder geval blijkbaar. Jim, heel volle succes en we houden hem net langer in spanning. Herman Douwer. Dat zeker net natuurlijk, want er zijn drie prachtige ondernemingen die kans maken hierop. Je misschien daar wel eens tegen in, alsjeblieft. Dan houden we het even een beetje duidelijk. De prijs, de nominatie of de uitreiking we die terug. Sietse Helma van Helma Notaris, die wil graag even naar voren aan. Sietse, een hele goede avond. Even een snelle vraag, want mevrouw zei, de jongen is lang, de jongen is warm en we zijn heel nieuwsgierig waar het werk gaat. Ik krijg maar de heer Van Wieren al hoe dat er op Rutte ZZP'ers in de markt binnen. Komen die ZZP'ers, klap je die nou ook bij hem letterlijk en figuurlijk kunnen door? Ja, dat klopt. Wij willen die mensen graag helpen. Dat ze de zaak goed opbouwen, dat de structuur goed is. En dat ze uiteindelijk die basis kunnen voortzetten in de komende jaren. Lietse vraag, hoe belangrijk het is, ik bedoel je bent ZZP'er, je bent bijvoorbeeld trouwd. Hoe belangrijk is het om dat notarieel wel goed te regelen? Dat is altijd van belang dat je de risico's goed uitdekken. En dat je duidelijke afspraken maakt kunnen met de paarden, met de fiskers en de andere partijen. Nou, dan weten we in ieder geval dat we daarvoor in dag en wijze matten. Wij gaan net langer in spanning letten. We gaan op het scherm drukken om te zien wie ondernemer van het jaar wordt. Dan verzoek ik jou de hand erop te plaatsen en wacht je tot er green wordt. Hij is goed, kun je mij hem losletten. Maar je wil alleen naast komen om in te staan, alsjeblieft. Dat mag ik.
Weidenaar! Winnaar onderneming van het jaar. Weidenaar Droegewast uit Dokkum. Hartstikke mooi dat een bedrijf uit Dokkum de prijs won had. Het is een heel mooi team, hij z'n allen. Ik ben er best, dat weer fantastisch. En prachtig succes in het Takkom Stamwijske. En ter onderstreping daarvan deze prijs. Dankjewel. En alle fans van de Weidenaar Droegewast, bedankt voor je stem. Ik koe ik haast het oors, maar je krijgt nog een jasje van mij. Ja, Ja, dat houden we gewoon, hè? Iedereen krijgt een droegwasje. Twa. Twee droegewasten inderdaad. Hartstikke mooi, van harte gefeliciteerd. De Helleman notaris, ondernemer van het hier bij RTV NOF. De familie Weidenaar met hun droegewastenbedrijf. Fantastisch, jou zo lang, groot applaus. En dat betekent dat we na deze uitdrukking taak aan binnen. Ja, prima jongen. De allerbelangrijkste categorie van de jongen. De sportploeg van het hier. En ze ben je alle hier in Oes. Ja, daar hadden meesten misschien ik wel op wachten. Want dat is ja sportploeg. Ze komen met grote getalen natuurlijk. De apportioze mij ik wil zeggen. Waar gaat er naar hoe is mij die laatste award van de jongen? Met die grote check, met die oorkonde. En die prijs, die waardecheck van €250 van Level Sportswear. Sportploegen, opgelet. Dit zijn de 3 genomineerden. Bequeak Dokkum. Na 15 jaar aanwezigheid promoveerde Bequeak Dokkum in het seizoen 2016-2017 naar de eerste klasse. In de na-competitie werd eerst Gramsbergen in een tweeluik verslagen. Daarna volgden 2 duels tegen Omlandia. In Ten Boer werd met 3-2 verloren, thuis met 4-0 gewonnen, wat zorgde voor promotie. Het team is hecht en staat voor elkaar klaar in voor- en tegenspoed. Bequeak Dokkum heeft de ambitie om in de toekomst een stabiele eerste klasser in de regio te worden. KF De Warden. KF De Warden vierde in 2017 op het veld het kampioenschap van de eerste klasse B en promoveerde naar de overgangsklasse veld. Het team speelt nu op het hoogste niveau van de fusievereniging ooit, maar ook van de verenigingen waaruit ze 2 jaar geleden is ontstaan. KC Tietjerk en KV DFD. In de zaal haalde de Warden in de eerste klasse een verdienstelijke tweede plaats. Het team, dat bestaat uit een mix van jeugdig talent en ijzersterke routine, wil in 2018 handhaven en in de zaal meestrijden om een kampioenschap. SC Twijzel. SC Twijzel eindigde in 2017 op de tweede plaats achter kampioen Leovardia. Via de na-competitie promoveerden de Blauw-Witten ten koste van RWF naar de derde klasse. Een historisch moment. Nog nooit eerder werd er gespeeld op dit niveau. Daarnaast werd het prestigieuze Allerpol 5-tegen-5 toernooi gewonnen. Het team van SC Twijzel is hecht. Dat blijkt uit het feit dat niemand vertrokken is naar een andere club. De ambitie voor 2018 is om te handhaven in de derde klasse en als team voetballend stappen te maken. Ja, eerst is dan naast me. Het slotstuk van dit seizoen. De sportploeg van het hier. En ik pak mij nog een beetje Jaske beet, want Willem zei het ook eerst het beste praten. Nou, ik zei, dan doen we dat. Ik jij juich achter u de zaal. Ja, goed zo. Moet ik hem over zelf, hè, van SC Twijzel. Hey, Menno, de heeste of het beste prestatie ooit in de historie van de club. Is dit de kracht van een vriendenploeg? Nou, dat denk ik wel. We zijn een groep. De meeste jongens die komen zelf ook uit Twijzel. En een paar van buitenaf. En wat je ziet ook in wedstrijden terug. Die jongens die willen voor elkaar vechten. En fouten oplossen. En na de wedstrijd ook. Dan zijn we met z'n allen altijd bij elkaar. En dat is ook echt onze kracht, denk ik. De kracht is dus eerbestien van elkaar. Waar ik leren van elkaars fouten. Je bent er bewust mee bezig. Ja, denk ik wel. Dan zien we komen van het laagste weg, zeg maar. In de laatste jaren zijn we toch echt van de 5e naar de 4e. En nu zelfs vorig jaar naar de 3e klasse gaan. En dat is eigenlijk ongelooflijk voor zo'n klein dorpje, denk ik. Nou, daar mag je zeker trots op bij de doelstelling voor dit hier. Of dit seizoen, kan ik beter zeggen. Ja, dit seizoen is de eerste natuurlijk in de 3e klas. En we staan er nog niet zo heel fantastisch voor. Dus het wordt dit jaar handhaven. En daarna gaan we misschien, wie weet, nog een keer een stapje omhoog. Nou, dat was heel mooi maatje in ieder geval. Stappen we even een klasje verder. Ik zit het goed. We stappen even in een klasje verder. Zo, ik een hele trouwe fanbase daar achterin. Ga je hem die alle mooi naar me doggen? Wat zeg je? Dat bedoel ik. Ga je hem die alle mooi naar me doggen? Allemaal, ja. Alle fans.
spelers, begeleiding. Dat week had een bus vol, of net? Een bus vol, klopt. Een supportersbus inderdaad. Even Jen, promoveren, hoe lekker is dat eigenlijk? Ja, verschrikkelijk. Ja, er is niks om. Er is gewoon niks om. Nee, we hadden nou... nee, zonder gekkigheid. Je bent waar in de competitie. Nou, vervolgens gist de na-competitie in. En als dan via die na-competitie alsnog gist promoveren, dat viel fantastisch. Dat is echt een wonderbaarlijk gevoel. Hey, dat leek als de jongens van Twizel echt een teamprestatie, vriendenprestatie? Absoluut. We zijn echt een heel hecht team. Toevallig gaan wij één speler, komt uit Twizel. Dat is net zo, man. Vorig jaar is dus succes eigenlijk ook bij Twizel begaan. We moesten zitten in de beker. Daarna hebben we een fantastisch feest gewoon. Dus ja, ik denk dat we van de jongens lekker met hun vieren. Daar is het succes eigenlijk begonnen. En ja, staat door handen. Dus dat is één ding wat zeker is. Twizel en Quick had jong gewoon een soort van reunie. Daar komt het wel op de. Dat had ik al lang in de gaten. Even de laatste vraag wordt binnen de ambities van dit seizoen. Handhaven, zorgen dat we erin blijven. En daar hebben we alle vertrouwen in. Nou, dat zal zeker goed komen. Zeker met die trouwe skare fanbase die erachterin is. Stap ik even van de bal met de voet naar de bal naar de Koerta. Ja, je bent ik maar machtig aanwezig, Erik. Absoluut. We zijn hier naartoe gekomen om de nominatie even te verzilveren. En we hebben vanavond een heleboel terechte winnaars gezien. En ik wil Tineke van Buitengewoon Mooi even noemen. En ik denk dat wij in dat rijtje heel erg goed bij horen. Nou ja, we gaan het meemaken. We gaan het zien natuurlijk. Want je bent wel voetballers in een korfbalteam natuurlijk. Even heel nieuwsgierig. KF de Waarden, fusie. Vroeger, wie Oentjerk Tietjerk volgens mij net de grootste vriend van elkaar. Of valt het wel wat aan? Ja, ik denk dat dat met fusies in het verleden. Ik denk dat iedereen wat meer rivaliteit hier. Hè? Dat wordt steeds minder met social media gebeuren. Dus ik denk dat dit een hele goede stap is, West. En het gaat gewoon gigantisch goed. Je mag dat stikje hem op zitten zetten. Even in de zaal gaat, mag ik het wel even goed zeggen trouwens, want in de zaal gaat volgens mij hartstikke goed. En in het veld gaat wat minder. Hoe kan dat? Ja, vorig jaar ben wij gepromoveerd dus, naar de Oegangsglas op het veld. Ja, en dan merk je gewoon dat het wel even dreigast, vooral in het begin, maar het even op het niveau wennen. Maar we krijgen nog een helft in het veld en nou, dan ben we er wel klaar voor. Dan gaan we wat punten pakken en ja, wat geven we zin. Nou, we zullen eerst zien dat ze deze nominatie niet in de wacht slepen. We gaan net langer in spanning letten en we gaan de award uitreiken. Ja, dus die zijn zenuwachtige kopjes hier. Dat is wel hartstikke mooi om te zien. Want die willen natuurlijk nog wel even weten waar er mij die prijs van teruggaat. We letten hem net langer in spanning. Deze categorie wordt sponsoren door Level Sportswear. En daarvoor nodig ik graag uit Rudy Verwoerd. Hallo Rudy. Goedenavond. De laatste categorie, je mag een beetje naar voren komen, want het is en blijft tv. De apotheose misschien wel, en misschien wel de award die jullie het meest op het lijf geschreven is. Ja, zeker weten. En ik vind dit geweldige teams. Ik heb de laatste tijd natuurlijk heel veel van deze voetbalploegen ook zelf gezien. Onder andere ook Dokkum, want Henk Konings staat hier, een bekende dragster. Nou, ik hoop dat een van deze ploegen het wint. Nou, dat is verrassing, dat wordt het. Ja, dat hoop ik ook. En de winnaar, die ga ik ook nog iets speciaals geven. En dat is niet eens bij jullie bekend. Want ze krijgen alle sportprijzen, krijgen sowieso een cheque van jouw bedrijf van €250. Wat wordt dan voor hun de extra? Ze krijgen, het team krijgt allemaal ook nog een shirt van 100% voetbal. En die mogen ze zelf met ons uitzoeken. Het hele complete team. Ben de penningmeesters ook in de zaal? Want die vinden dit prachtig natuurlijk. Rudy, even een korte vraag. Ga jij met elk merk in zee qua product of ben jij daar streng op? Wij zijn er heel streng op. Ten eerste, wij kijken naar kwaliteit. Ons bedrijf geeft ook garanties, meestal tot 5 jaar met sportkleding. Dan moet je wel weten wat je verkoopt. Helemaal waar. Ik denk dat we het niet steviger neer kunnen zetten. Man, we gaan er net langer omheen te draaien. We gaan het kleermeidje, we gaan de bekendmeidje. Mike hem vreeg om roemte te meidje bij het scherm. En natuurlijk zo het mooiste was dat je hem wel even als koppels in ieder geval bij elkaar blijven. Dat is mooi. Blijven als koppels bij elkaar. Want je, dan mag dan wel even bij hem stinken. Kom ik eerst in.
En het is belangrijk om te weten, deze prijs is dus tot staan komt door de keuze van de jury en het publiek. En we weten, hebben we aan het begin van de jongens zijn, er is meer dan 23.000 keer gestemd in Noord-Friesland op alle awards hier. Dus fantastisch dat je hem daar om mij in hebt. Ik activeer het scherm voor de laatste categorie. Daar gaat hij. Al je heel volle succes. Rudy, ga je gang. Hij leidt de hand erop. Hij wordt scant. Het kind net oors dat ik deze goed kunt wordt. Rudy, het is klaar. Daar gaan we. Waar wordt de sportploeg van het dier? 12.000 zoontje. Is dat bij Kwiekdokkum? Is dat korfbalvereniging de Wan? Of is dat SC Twiesel? De winnaar is... Korfbalvereniging de Wannen! Sportploeg van het dier. 12.000 en zoontje. Johan, wat doet er nou door die hinnen? Ja, machtig mooi. Hè? Ja. Hoe is dit? Uitstekend, winnen. Ik zal hem even verzilveren, zei er nog. Ja, dat zei ik en dat heb ik gedaan dus. Helemaal goed. Rudy, ga je gang. Gefeliciteerd. Het is heel knap als je bij 2 voetbalploegen bij staat en jullie als korfbalploeg dit heeft bereikt. 1 grote klasse. Toppers zijn jullie. Alsjeblieft. Arm omhoog, draai hem om, de award. Sportploeg van het dier, 2000 zandje, beginnen bij de sport- en ondernemersverkiezing. En dan krijg je natuurlijk ook nog de oorkonde bij. Blommen, jou die een mooi plakje. Misschien Ian van de kantine die altijd op je post, want die ben ik altijd heel belangrijk. Het grote plakkaat, natuurlijk ik vooral inderdaad. Jou dat een mooi plakje en we willen er een foto van. Dat ga ik al een paar keer zijn van de jongen. En mij ik dan aan alle winnaars vragen. En ja, dan moet ik hem helaas bedanken. Maar ik nog een applaus voor Bikwik. Ja, absoluut. En SC Twiesel. Tuurlijk, je net. Je hebt blauw hier. Net voor het rennen. Ja, je hebt blauw hier. En we hebben alle winnaars. Alle winnaars graag Alle naar voren winnaars. staan op het podium. Tineke. Zodat we gezamenlijk ons nu bekennen. De borden maak ik mooi, dat hindert niks. De borden, de starter. bloem, de awards. Kom erbij. Het podium is groot genoeg in ieder geval. Er kan meer bij, jongens. Ik mis nog een paar winnaars. We willen het podium nog compleet hebben. Ja. We missen nog een paar inderdaad. Marijke, hartstikke mooi. Is Anneke er nog? Ja, ik mis... Dat is Anke. Ja, Anke, wie zou overrompeld, denk ik. Ik denk dat die voor de hoed te gaan is. Ik denk dat hij aan de bar hangt. Hebben ze haast allebei bij elkaar? Ja, ja. Ja. Kunnen we daar nog 40? En dan kreeg ik een hele gevaarlijke opmerking vanuit de regie. Ja, ik ben net. Zij is om of zij? We zullen gewoon doen. We hebben de korfballers. De korfballers bij je naar voren komen. Heel KF de Waan. Waar ben je hem, jongens en dames en heren? Het team gaat naar voren. Je bent alle geen winnaars. We hebben de vakspelers. Komt u maar. KF de Waan. Ja, daar komen we zo. Jou is een groot applaus, dames en heren. Sportploeg van het dier, 2000 zandje. Daar komen wij. Kom er lekker bij, Steen. En dan wordt het podium heel vol en dan gaan wij heel voorzichtig naar voren toe. Want dan passen wij haast niet meer bij, Bouke. Ja, dat komt goed. Dat binnen nog wel wat. Achteroon. Hartstikke mooi. Ja. Wat hebben we dan een prutte winnaars van? Wat hebben we een hele prutte winnaars, Bouke. Ja, Ja. dat maar net verder naar voren toe. Ja, we komen gewoon op het rondje staan. Ja, daarom. Dat ging ik eigenlijk doen. Wat zeggen we dan? Die camera of die camera? Wat gaan we doen? Ik denk Lisa. Dat komt Helemaal van prima. het woord. Dames en heren, jongens en famkes, alle achter aanwezigen, maak ik een heel groot applaus voor alle awardwinnaars van de sport- en ondernemersverkiezing 2000 en Santje. En hoe kunnen we dit het beste afsluiten? Dat kunnen we natuurlijk muzikaal doen. Maar is eigen Gaatse Bosma. En die is voor hem alle keer. Gaatse, kom erbij. En die zongt zijn nieuwe single. Ja, ja. Gisteren om Leidje. Gaatse Bosma. Carnaval, ja ja. Carnaval, daar komt u. Ja la la, ja la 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 la, ja la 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 la
ziet mij niet maken op een hieltjeschip. Een dreamvakantie naar een tropisch eiland. Maar in wie de oer al grut verschrik. Op het schip Rosanne vast op een zandbank. We massen mij zien al gauw van boord. De vakantie die waard heel reeds verstoord. We zien Fjallerman vast er op die bank. Maar weer gezellig, want er weer een heel zo drank. Oh, gisteren een lijstje, gisteren om janken. Maar soms is er geen houden om. Gisteren een lijstje, gisteren om janken. Maar soms rit hem gewoon bij u te horen. We gaan lallen. Ja la, ja la la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Het rietbewier ziet er net in van mij. Weer tot 20 keer straks voor het examen. Maar ja, soms hij het even net in de hand. Ik kan me daar ook echt van lopen schamen. Maar als ik nog eens even in de kroeg ben, jou ik een rondje, want ik ga zitten zat. Je doet een auto op en ik het ken op. Kom nooit erin en ik ben nooit erop. Komt-ie! Gisteren een lijstje, gisteren om janken. Maar soms is er geen houden om. Gisteren een lijstje, gisteren om janken. Maar soms is het gewoon bij u te hand. En we gaan lallen. Ja la, ja la la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Gisteren om lijstje, gisteren om janken. Maar soms is er geen houden om. Gisteren om lijstje, gisteren om janken. Maar soms is het gewoon bij u te horen. Oké, nog één keer. Hyper de piep vooraf voor alle prijswinnaars. Hyper de piep. Hyper de piep. Hyper de piep. Gisteren om janken. Maar soms is het gewoon bij u te horen. Van de laatste keer. Ja la, ja la la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la ja la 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 la. Ja la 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 la. Meester Roy, ontzettend bedankt voor je komst. Van harte gefeliciteerd al je. Jou nog een heel groot applaus, Gaatse Bosma. Gaatse Bosma, meisje, nou, je noemt het inderdaad Kestromleids in. Hij brutst in de zaal, letterlijk en figuurlijk. Hij brutst er gewoon aan. Ja. En dat is helemaal terugbouwen of net. Wij zijn aan het einde gaan van een fantastische jongen volgens mij. Absoluut. De sport- en ondernemersverkiezing 2000 zondjes zit erop. 8 categorieën, 8 winnaars. Het is al bepaald. Terug Jimtus, terug te stemmen via het RTV NOF magazine. Terug online te stemmen. En dan hebben we sableerd met 23.000 stemmen. Met wie een record dit hier nog. Nooit zo volle hand. We hopen echt dat je hem volgend jaar het record weer verbetert. Zodat we bij de editie van 2018 nog meer stemmen hebben natuurlijk. Uiteindelijk morgen in de Weekend Nieuwsshow op RTV NOF hebben we nog even wat mededelingen en quotes van de winnaars. Misschien nog een paar van de verliezers. Reacties van de winnaars krijg ik weer waarom op YouTube. Dus op ons kanaal RTV NOF. De uitzending, dus een volledige uitzending. Dus een marathon-uitzending van dik 12 uur die live te zijn. Komt ik volledig op YouTube te staan. Helemaal? Helemaal op YouTube. Alle ins en outs. Dus de uncut version zeg maar. En check ik dus Facebook, Twitter en Instagram, RTV NOF voor het laatste nice uit jouw regio. Maar ook over de winnaars van deze prachtige jong. Vanuit de Old Dutch in de Westerijn gaan wij hier afsluiten. Maar net voordat wij een aantal mensen bedankt hebben. Wij willen bedanken Melle Prins, onze gastheer hier van Old Dutch. We willen voor het podium, het licht en het geluid willen wij bedanken de PTH-groep hier uit Kolmersweg. En voor alle vormjouwen rondom deze uitzending willen we heel graag bedanken Bosma Multimedia uit Dokkum en V Creative uit Dokkum. En via het vanzelf ik net alle vrijwilligers natuurlijk die ik mooi werken om deze uitsturing, live uitsturing mogelijk te maken op RTV NOF en kanaal 30. En dat is nog één ander van ons te goede ha, want wie een thuiswinnaar een X1 dat klopt. Ja. En degene die het bij die open vraag wie hoeveel vrijwilligers, die gaat won. En daarom wordt wie het van moeten holen wij. Ja, klopt. Het goede antwoord wie 121. Dus RTV NOF acteert met 121 vrijwilligers. De kist nou ook al meiden als er affiniteit has met radio, televisie. Zoek even op onze site
rtvnof.nl. Vanuit de Warmel Dutch zullen je Joen hartstikke let willen. Dank voor het zien, dank voor je maandag en graag tot de editie van 2018. Tot volgende keer. Tot volgende keer. Hoi. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Kabel Noord, PTH Groep en Old Dutch.